Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. En Joert hebben we aan de tafel waar een gasten zitten, waar we één op één mee praten zullen. Meestal ben dat mensen nu de muziek. Joert ik zeker, want het is een muzikant. Maar hij draait zich gewoon er echt net van om een mooi evenement of project van de groep te tillen. En we hier hij en hem al te gast met een volledige groep. En die heet Gerard & Company. In verband met een prachtig project wat nou het licht shot. En dat heet Emily Unknown to the World. En dat gaat over Emily Dickinson, de dichteres uit Amerika. Die net meer libbert, maar wel een paar gedichten achterlitten had. En ik had over Gerard Nijborg. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, hartstikke fijn. Ik vind het leuk dat je bent. We gaan lekker praten over muziek en hoe het leven en de passies. Het is een beetje een standaardvraag worden, zeker in deze coronatijd. En die vreeg ik maar aan die. Hoe is het met die? Nou, wel goed. Nee, het is prima. Ja, nee, alles is... Het gaat lekker gewoon. Ik ben krijg verhuizen, dus ik bedoel, ja... Ik ben op mijn 22e nog, hè? Dus ik ga naar huis. Hoe gaat dat met dan zelf nog schilderen en verhuizen? Of is dat intussen dwaan? Nee, dat huis, het is een monument, jongen. En dat is helemaal opknapt. En de vorige bewoners hadden 4 euro in. Dus ik kon niks met het waan. Dus ja, wel een beetje. En als er wat gebeurde, maar dan let ik dat gewoon doen. Ja. Vroeger zit ik zelf op dak, ging nou net met doen. Gaat dat wel lukken? Nee, we zijn hier mooi in Oortjerk. Het is gewoon een eerste kroeg. Waarom? Was het onrustig? Moest er wat nice komen? Of? Nou, of ik onrustig? Nou, ik wist wat het is. Ik ben heel vaak onrustig. Ik ken heel rustig bij, ja. Ik heb gewoon daar helemaal niks zeggen. Maar nee, net onrustig. Nee, dat komt omdat Baudin, mijn partner, die had een spierziekte. En die koerde tuin net met de waan. En beginnen in Noordburg beginnen we natuurlijk een prachtig mooie tuin, groentetuin. Dus, en op een gegeven moment dan maak je wat. Gewoon een massa wat oors waan. En hinterhoofd van op een gegeven moment maar weer eens een keer voort. En wat ik gaan we doen. Nou, en dan zie ik je wat. En dan ga je een layout. We gaan een layout. Nou, ik ga een layout. Daar ben ik bijna. En toen kwamen we een layout en toen kwamen we mijn huis te bezichtigen. En toen zei Boudin, toen we eruit gingen, zei Boudin tegen mij van, waar zetten we de pianodel? En ik zei, ja, waar zetten we mijn gitaar en mijn banjo-del? Nou, dat weet gauw klaar. Ja, daar hom maar op. Ja, hom maar op. Nou, en toen kwamen we bij de makelaar in Burgendel. En we zaten en daar stond een huis op in Oortjerk. En ik zei, jee, dit is mooi, monument, prachtig. Nou, naar binnen, hup. Dat brief gehangen krijgt, hier zijn morgens ophangen en wij weer in de midjes. En dat weer op een mandje of een tiertje leuk. En vreed bezichtiging. Nee, wat weer? Nee, mandje bezichtiging. Het weer op een tongetje. En toen hebben we vreed weer van huis. Ja, je kan soms heel snel via je jas, zeg maar, waar je lekker in passen. Dus het is goed. En het is goed. We zijn op de Gerre, we zijn nou samen te Gerre, Baudin en ik. En dan hebben we zijn huis. Van huis te Gerre. Alles uitpakt intussen? De gitaar en ik trouwens? Die ben als eerste uitpakt. Nee. Nou, dat is een leuk verhaal. Baudin is altijd van hele snelle. Wij hier 80 verhuisdozen. En ik hier zelf 20 nog. En ik ken een hele bibliotheek en al dat soort dingen. Maar goed, in elk geval, een dialetter hier wel eens uitpakt. Die 80 althans. Die hielden ze weer om. Het verhuisbedrijf. Ja, nee, dat is, we zijn wat dingetjes aan het doen nog. Lietse dingetjes. Maar goed, het is... en dat liet ik gewoon doen. Het is heerlijk. Maar wij daar fantastisch. En ondertussen drukt mij een project dat het levenslucht krijgt. Jongen, had ik hier weer weinig goed praten. Emily Dickinson, de dichteres die Jurgen eigenlijk begrepen had. Met prachtige mooie gedichten, de verhaal, maar ook een biografie die er net om ligt. Maar eerst even naar Gerard Nijborg, die superkijk in een heel iets bij sinds je leven zei waar die wij kwam, Ljouwert. Ja, ik ben een Ljouwerter. Is het lief wat er ouders? Hoe maakt dat zin? Nee. Mijn ouders komen uit Drenthe.
Dus ik kan een beetje Drents praten. Ik wel. Ja. Kan ik wel. En hoe kwamen die Drenten in jou toe? Nou, dat is eigenlijk heel droevig, maar ook heel logisch. Mijn opa die woonde op Verhuizen. Die wie gestichtwachter daar en later weer daar onderdirecteur enzovoort. En mijn heid die is daar binnen, gemeente Norg. En die had ook mijn moeder, die kwam uit Bovensmilde. En mijn heid die ziet in het leger toen de oorlog uitbreekt in 1940. Maar hij was hartstikke ziek. Hij was angina, hier leuk of weet ik veel wat. Dus de oorlog breekt uit en hij zit bij het regiment wat naar de Grebbeberg moest. Maar goed. Een van de weinige echte oorlogsslagen schermutselingen. Ja, dat was natuurlijk een kansloze onderneming. Maar goed. Maar hij was ziek. En het eerste wat mijn oma deed, had ik gehad van haar. Mijn oma is 94, daar heb ik nog heel lang mee praten altijd. Dat we uniform verbranden en dat soort dingen alweer. En zorg je dat je net meer in het leger zit. Dus toen we beter weer, hij was Smit-bankwerker. Okay. Gewoon een Smit-bankwerker, fietsenmaker, zei er altijd. Dat is heel leuk. Ja. Dus van de hinders beslaan tot onder mij de fietsen repareren. Maar in elk geval, toen zei mijn opa op een gegeven moment van, ja jongen, hij moest naar de arbeidseinsatz. En zei van, dan kan je wel werken. En het leuke is nou dat ik oorlijke vriend van mijn broer een heel iets boekje kreeg had. En ja, dat weet haast nog geen mens. Een heel iets boekje kreeg, een dagboekje van mijn oma. En dat gaat door die eerste jaren van de oorlog. Een heel iets. En naar de trend die scherpt me in de eigen toen ik dat leesde. En dat zijn dit soort verhalen. Dus in het kwart staan erin. Nou, mijn heid is dus bij de gestichtwacht kwam en om lang verhaal kwart te maken. En toen op een gegeven moment er in 1940 er Jeroen Jout in de feestnis in de baas kwam. En wanneer kwam Lietse Gerard? Gerard die kwam 2 mei 1940. Nadat ze eerst een famke verleden hier. Oké. Dus, als Gerard of haast een... Gerardus. Dat dacht ik al, ja. Ja, strijder met de speer. En in je namen? Ja, inname. Ja, mijn ouders weer van de eenvoudige. En mijn opa heet ik Gerardus Gradus. Ja, dat. En muziek thuis? Distributieradio, hè? 1, 2, 3, 4 jaar. En hoorspelen luisterde Paul Vlaanderen tot en mij. Maar nadien ik hem stiekem was op 4 jaar. En mijn ouders weer net zo van de klassieke. Maar ik wel. En ik ben nog steeds. Want dat is de laatste 20 jaar vol erger geworden. En ja, dat weer altijd al aanwezig natuurlijk. Maar wel muziek. En mijn mem zong altijd. Mijn mem zong op een gegeven moment, toen letter best naar Assen verhuizen weer. Hij had, op een gegeven moment is die feestjes opdoekt. Hè? En toen is mijn heid naar het huis van bewaring gegaan. En toen dat opdoekt werd, toen is er naar Assen gegaan. Waarom? En nou ja, daar had hij zijn laatste jaren in dat gevangeniswezen zitten. Mijn hele familie zit er trouwens in. Zijn broers, wie directeur in Grijns en in Van Huizen, weet ik veel wat. En nou, de hele familie van mij is doorvrocht met gevangenisbewaarders en alles wat daaromheen zit. Mijn broer is zelfs nog West, nadat hij eerst administrateur was. Dus ja, dus het is een... en ik ben dus als Lieds jonkje opgegroeid in Van Huizen. Dus, en ik kom er nog regelmatig. Ik vind het geweldig daar. Mooie concerten en mooie festivals, mooie locatie, lekker biertje, hè? Maalust en dat soort dingen. Nou, ja, ik vind maar toffe knochtrekken met Friesland. Maar ik ben in Ljouwert ben ik binnen en in de Kamperstritten. Bij Aardens, bij de Wettertoer, Aardenssteenhouwerij, dat weer is Habitat. En Dr. Samenhofpark, Klokjeskwallen zit ik. En dat weer een leuke periode. En ik wie een heel verlegen jonkje daar. En in wezen ben ik dat natuurlijk nog altijd bleun. Maar ja, goed, dat kan je overschreeuwen natuurlijk. En dat kan je op een gegeven moment leer je wel praten. Ja. Maar je bent gewoon muzikant. Je bent muzikant, ja. En ik wie een lezer, hè. Ik wie een lezer.
De meeste ben weer naar het boet aan het spelen. En ik weer altijd aan het lezen. En dan zei mijn mama altijd, maar is de boet een jongen? Kom op. En dan kon voetballen bij de jongens. Ik kon het voetbal, dus ik weer keeper. Hè, dat wie duidelijk. Ik zit bij Johan Vlietstra in de stritten. Hè. Dus Jannie Vlietstra, wie mijn oorbuurvrouw. En Johan, letter, die voetballen bij Veendam en Cambuur enzovoort. En, dat soort... en wij werden berucht op squallen, want we werden met 3 jongens. Lodi Luinstra, Wietse Sterkenburg en ik. Ik weet het nog goed. En wij neemt de kampenstruitjes. Dus dan wist het wel. Ja, en ik wie een beetje mij herinneren. Ja. Ik wie net zo dol er is, maar goed. Maar ik heb een geweldige periode gehad. Een hele fijne jeugd gehad enzovoort. Ik heb een jonge broer. 3 jaar jonger. En toen heb ik later nog een broer gekregen. En die is na 2 jaar overleden. En dat had het leven van mijn ouders en ik van mij natuurlijk voor een heel groot deel bepaald. Als je 4 bent als ouders en je verliezen de 2, nou, dan is het leven getekend. Ja. Samen te zeggen. Kijk me eens bijvoorbeeld. Ja, dat is droevig. Maar mijn mem, die zong altijd, zei ik. En die zit op een gegeven moment, die zit in een socialistisch koor. Mijn huid wie overtuigd socialist. Maar zit ik in een christelijk koor. Dan kon ze mooie orenstukken zingen. Dat vond ze echt geweldig. Dus Psalmen. Ja, ik weet niet of ze dat zongen heeft, maar ze weer altijd aan het jongen enzovoort. En mijn mem kon mooi jongen. En ik zong altijd mij en ik die een heel goed met mijn mem. Dus het, geweldig. We weten in ieder geval een beetje wat wij komt. Straks praten we daarover verder. Ik ben maar even in de anaal van Noorderwind doken. En Tiet Verlien, 2013 bist toe met Gerard Nijborg en Friends met een Woody Guthrie project. Ja. West, Lawrence West. En als er hier een nummer is wat ik mij die associeer, en dat bedoel ik echt positief, is This Land is Your Land. Even zien was er zelf mijn hart, maar we draaien het eerst even. Een live opname dus van Gerard Nijborg. Joert de gast in deze 1 op 1 van Noorderwind. This land is mine, from California to the New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream water. This land was made for you and me. As I was walking that ribbon highway, I saw above me that golden skyway. I saw below me that golden valley. This land was made for you and me. I've roamed and rambled, and I followed my footsteps, the sparkling sands of the diamond deserts, and all around me a voice was sounding. This land was made for you and me. This land is your land, this land is my land, from California to New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream water. This land was made for you and me. When the sun comes shining and I was strolling, the wheat fields waving and the dust clouds rolling, a fog came lifting and a voice came chanting, and this world was made for you and me. There was a big high wall there that tried to stop me. A sign was painted, said private property, but on the backside it didn't say nothing. That sign was made for you and me. This land is your land, this land is my land, from California to the New York Island, from the Redwood Forest to the Gulf Stream water. This land was made for you and me.
Een mooie Noordwien live-opname. Gerard Nijborg en Friends. Zit ik er nog maar even bij. Tjiewerig is het Gerard Company. Komen we nog wel even over te spreken. Gerard, wat hoe is het dwanden met een Woody Guthrie project? Ik zag Piet Kok hier. Ja, Piet Kok, Aad Bos, Jan Huitinga en Tjeerd Nauda. Ja. Dus dat is weer een geweldig ploegje. En we hingen dat samen willen met elkaar. En het klikt ook, hè? Het muzikaal klikt het. Het weer helemaal... het weer chemie. Ja. Zeg maar, dit weer meestal mijn chemie. En het is jammer dat we net als band verder gegaan zijn. Ja, goed, er zijn een paar beroepsmuzikanten bij die moeten de hele tijd vertellen. Dus dat snap ik al wel. Maar als we nou weer bij elkaar komen, we zo'n 2-3 keer repeteren, dan zit het. Dan ben ik van overtuigd. Ja. Dat is het weer zo mooi. En alle jongens voor die Guthrie, mooi arrangeerd. Ja, 44 gaan we doen. Ja, want de kapstok Youth is Emily Dickinson en de muziek die hem daar eigenlijk op makken had. Ja. Maar Woody Guthrie is ook een grote liefde, hè? Ja, grote liefde. Dat is een twaddelliefde. Maar muzikaal wie de eerste of net? Nee. Piet Seeger, hè? Wel toch Piet Seeger? Ja, Piet Seeger is mijn eerste liefde. Ja. Ik hier het weer te kennen. Ja, dat is wat ik ken. Ja, ik zong Piet Seeger zong ik al toen ik in een squalbandje in Wageningen zie. Toen wie ik Sontjenier. Ja, Ja, leef het even omdraaien. Want de Ljouwerts... Ljouwert. Schrik van de buurt. Nee. Tussen skrapjes even een beetje. Ja, schrik je. Mem Jongt zit in een socialistisch koor en in het christelijke koor. Maar van allebei de kanten kwam het op u af. Ja. Dat is van de opvoeding denk ik altijd Ja. wel goed. Dan even naar die middelbare squal heeft hij. Want ik denk dat hij in muzikale smaak een beetje begonnen is. Begonnen ontwikkelen. Wat voor tijd wie het? Welke muziek wie die decor? Nou, dat weer... dat bent twee kanten eigenlijk. Ik... in de vaste plek ging toen naar de harmonie naar een muziekfilm. En dat was een film over de Engelse popmuziek. En daar zitten Peter Gordon, de Mercy Beats in. En daar zit maar toen kwamen er van die jongens in die lichtblauwe pakken met gele over hem in beeld. De Animals. De Animals. Ja, The House of the Rising Sun. Dat filmpje, dat shock nog wel eens een keer. En ik weer verkocht. De Animals. Wat een stem die Eric Burden. En het had 50 jaar geworden voordat ik pensioen had. Maar haast pensioen? Ja, ik ga pensioen. Ja. Geweldig. Ja. Altijd gevaarlijk, hè? Je oude jeugdhelden. Nee, het weer fantastisch. Dat kan je zien vallen. Ja. En nou, de Animals, wie Alan Price. Alan Price heb ik moeder, die had toen een Saal Schaaf had te spelen. Heb ik nog even maar praten. Ja, zo'n lief mansje, van die jonkies uit Newcastle. Wist dan zelf ik weer even het jonkje als er een man komt, al is het een hele eeuw letter? Ja, want ik bezocht dan vroeger op mijn kamerke. We werden in de Kampensteden, ben we naar de Sleedonstraat gegaan in van die eerste flats daar. En dan zie ik altijd met de vingers ziet piano orgel te spelen. Die Alan Price, luchtorgel die ik dan. Alan Price nou. En dan zie ik zo van. En ik koel al die nummers. Precies op een noot. Weet je wel. En nou, geweldig. En dus daar heb ik mensen die heen naar de Beatles. Die heen de Stones. Maar ik hier de Animals. En daar heb ik altijd in volharden. Want ik vond dat zulke mooie muziek. En er zijn er maar een paar die ervan leven. Ja, Alan Price en Eric Burden die leven nog. De rest is al die, natuurlijk. Maar het toert ik nog steeds, hè? Ja, John Steele toert. Oh, die leeft ook nog. De drummer, John Steele. Die had het terug op de Animals. Ja. En Alan Price doet ook leuke dingen, maar die doet ook projecten bijvoorbeeld. Hè. Die is echt een Jordi, hè. Newcastle, Noord-Engels. Doet die hele mooie dingen mee. Maar in elk geval, dat weer de ene kant, de popmuziek. En de Nederlandse popmuziek, Cuban Blizzard natuurlijk. De T-set, ik heb de T-set John in Appelskeer. Via het Noordwijk. Wat een mooi optreden weer dat. Ik zie de sas tegen. Ik ken de sas naar voren helje. Kwam dit via die distributieradio bij die Ben? Of hier is de orenkanaal? Nee, de LP's hè, en singeltjes. Ik wie bevreun. Wie die ontuitwisselingen of zo? Ik ging naar de Bakkers Vakschwallen. Op een gegeven moment. Want ik heb eerst de 6 jaar lege school gehad. En toen wisten ze net wat ze mij moesten. Ik wist het zelf ook net. Ik wil etaleur worden. Dat wel. Dat iets in die creatieve sfeer. Ik ben naast een familie en dat is een van die zonen die weer ik etaleur. Nou, dus het voorbeeld schilderen enzovoort, etaleren. Ik tekende altijd een heel soort. Ik leesde een soort.
En toen wisten ze net, nou, zonder klasse. Kwam ik bij meester Badstra in de klas. Dat is voor heel veel jou is een begrip. Waar nou theater zit. Dus daar. Zevende klas. En nou, die man die heeft me geïnspireerd. Op allerlei vlakken. Geweldige man. Heel streng. Maar dat wie misschien ook wel nodig. En toen ben ik naar de Bakkers Vastvallen gegaan. Ik wou iets. En ik ging een vriend daar krijgen. En nou, we gingen samen naar de Rusbroekstraat. We stonden op Morken daar. En dan zagen we al die witte moetsen. En dan jedden we dat een klap van die garden en die bekken. En dan zeggen we, ja, dit wil we worden. Bakken worden. Ja. Klaar. Dus, nou, daar ben we heen gegaan enzovoort. En dan kreeg ik daar een vriend, David de Boer. En die had letterlijk de groep Legilande oprichten. Ja, daar bestond denk ik niks meer van. Maar heel soort jou, ze weten dat nog wel. Dat weer een groep. David de Boer, die waren in de... Toen heet die week nou, die zo mooi verlicht is altijd. Maar Christ. De Wielerpolen. De Wielerpolen. Hij was een van die stritten daar. En zijn hij wie accordeonist. Die ging de kroegen altijd aan. En nou goed, maar daar ben ik bevriend. En daar ben ik heel lang bevriend geweest. En daar richt ook muziek op. Want muziekgroep op. Want wij waren van de muziek. Dus wij luisterden naar muziek. We kochten de muziekparade en de muziekexpress. En hadden we een singeltje uitkwamen. Hij wie van Dusty Springfield. En ik wie, en nog zeker maar bekennen, van Trey Dobbs. Ja, wat geweldig. Guilty pleasure? Nou, nee, niet net Guilty Pleasure. Nee, ik had de enige LP die ze maakte, had ik nog steeds. En er zijn nog steeds hele mooie arrangementen van Burt Page bijvoorbeeld. Okay. Dat is een hele goede arrangeur in Nederland. Ja. Nee. Ik heb alle singeltjes in alle talen enzovoort, in Duits. Een echte fan. Echte fan, ja. En hij weer van... en toen ben we op een gegeven moment naar Londen West, naar een optreden van Dusty Springfield op Piccadilly Circus. Ik ben even de naam kwijt. Talk of the Town. Mooie club. En dan ziet Madeleine Bell in het achtergrondkoortje. Dat vierde ik nooit weer. We hebben nog even met Dusty praten. Toen ze in de auto stapten. Nou, dat soort dingen. Dus wij waren altijd bij muziek bezig. Dus wij gingen speciaal voor Dusty gingen wij een weekend naar Denata. Wauw. Moest dan dascapeje, want er moest een... distinguished... dat moest dan mooi. Ja. En dan dronk je een glaasje cream sherry in de hal. Ja, dat weer leuk. Dat vinden wij... Ik zat die Woldemans trouwens. Njotje hier weer bij. Ja, maar en die hielden van die hele grote overhemden, maar die grote kragen enzovoort. En geweldig. Dat weer Carnaby Street. Hè, geweldig. Nou, dus toen kwam ik in die folk terecht van David. En de Springfields, hè, natuurlijk. De Springfields en de Seekers. Nou ja, en dan wisten we wel, ik gist die kant op. En dan rek ik helemaal in die folkmuziek verzeild. En ik zie het in die popmuziek. En ik verzamelde toen heb ik op een gegeven moment naar de radio luisteren. En toen kocht ik LP's en ik had ze nog steeds de hele selectie van het Alexandrov ensemble. Want ik wie bezig met identiteit ontwikkelen. Dus ik lees de boeken van... Ik lees het Rode Boekje. Ik lees Karl Marx. Ik lees Che Guevara. Lenin. Al dat soort dingen. Ik wie echt een rode kost. Zeker net voor die leeftijd. Nee, maar dat is, ik wie een tinker. Ik wie er altijd toen naar aan het denken van... Ja, hoe zit het? Hoe maak je de wereld nou beschermen? Best dan een woordverbeteraar? Ik weet het net, maar ik word er wel wat mee. In ieder geval geïnteresseerd. Ja, behoorlijk. En belutsen. Ja, behoorlijk belutsen. Dus, ja. En op een gegeven moment kreeg ik nog een... ik werk in de bakkerij op een gegeven moment. En tussentrouw ben ik naar Wageningen gegaan te studeren 2 jaar. Heb 2 jaar zitten. Dus, wat voor studie wie dat? Dat we aan in de bakkerij studie. Dat was aan het station voor maalderij en bakkerij. Dat heet nog vakschool Wageningen. Maar dat weer een soort UTS-opleiding weer dat. Want toen ik op een vakschool kwam, toen wie ik er toen ging ik aan het werk bij Sjoerd Heijs in de Eerste Koestritten, bij een bakker, geweldige tijd, heb ik 2 jaar werken. En toen, maar mijn docent zei al, Henny van der Bijl, die zei al van jongen, dan moest leren worden. Dus die zegt dat al, wist wel, de week, wat week toen? 14 of zo, 15. En toen slag ik mij de beste cijfers sinds sinds Talwie nooit in zijn heugen cijfers aan. Ik deed mijn vingers in de neus. Hè. Want een beetje, ik let ontwikkeld wissel. Dus, in elk geval, hartstikke leuk. Ik heb Squall altijd leuk gevonden. Dat is een beetje,
Heel soort mensen vonden dat net. Maar ik heb het altijd leuk gevonden. Ik heb mezelf altijd... Ik heb zelf zien als... Ik wil mezelf ontwikkelen. Ik wil een stap verder. En ik ben geïnteresseerd. Ik ben nieuwsgierig. Ik ben onstiegelijk nieuwsgierig naar wat oren dogen. En wat er op een wereld te keer is. En wat mensen schreeuwen enzovoort. Nou, dus dat is even een lichte sketch van hoe ik toen in het leven stond. En nog steeds eigenlijk wel. En toen ben ik... hoe is dat toen verder gegaan? Ik hier dus LP's van het Alexandrov Ensemble. Een Russisch legerkoor. Ja, maar doen ze erbij. Ja. En ik ga ze nog al. Ja. Het is geweldig mooie muziek. En daar kwam ik die belangstelling voor de klassieke muziek waaien. Want ik ging natuurlijk al wat singeltjes enzovoort. Maar mijn eerste singeltje wie Mahalia Jackson. Oké. Ja, dat is... en Ella Fitzgerald. How High the Moon and the Man I Love. Ja, en er stond nog een nummer op. Weer een EP'tje. Ik heb hem nog steeds. Dus, maar dat is, van alle markten thuis. Jazzmuziek vond ik geweldig. Op een gegeven moment ging ik naar Scheveningen, naar het jazzfestival. Ja, dus ik ging mijn vriend heen. Fantastisch. Dus al die dingen had ik wel bezocht. Alle soorten muziek. En met name kwam ik op een gegeven moment in de Ierse en de Schotse folk, Engelse folk kwam ik. En daar is het besmet. Komt in de Amerikaanse folk komt terug. Ik heb die popmuziek al je wel volgt, maar als je weer mensen die oude nummers uit de 70 jaren, 60, 70 jaren, meisjongen. Ik ken die teksten net al, want ik wil al uitdwaald. Ik heb al wel jet, ik heb zijdelings had ik het jet, al die popmuziek. Maar de volk weer nieuwsgieriger. Ja, en ik weet nog op een gegeven moment in 1970, toen we er in het Amsterdamse Bos weer een festival. En daar ben ik toen met mijn eerste vrouw heen geweest. Toen we kreeg in verwachting van mijn eerste dochter. En dan zitten we daar en toen begon het te regenen en toen ben ik voortgegaan. Vlak voor het optreden van Led Zeppelin. Ja, dat dacht ik letterlijk. Maar ik ging niks met Led Zeppelin. Daarvoor gingen we America. Ja. Vond ik geweldig. En Steve Marriott met Humble Pie. Nou, geweldig. Dat vond ik echt geweldig. Maar Led Zeppelin, we hadden een onderbuurvrouw in de Grote Kerkstraat, ik wennen. En die onderbuurvrouw die draaide altijd Led Zeppelin. Dan wist er op een gegeven moment, ik was een beetje... Kijk zo wat te volgen mij. Toch live? Poeh. Ja, ik had net zo'n. Ik ben van tevoren voorgekomen. Ja, het Rijndijk. En zij was zwanger. Want dat wie in augustus en september in mijn dochter geboren. Dus dat wie... Het zijt u vergeven. Dank u wel. Wij gaan even muziek draaien en dan mij staan even de route richting in dit geval Kate Wolf uitlezen. Doe kan mij het voorstel om een live-opname van Carolina Pines te draaien. Yeah. Eerst even kwart, straks even de route, hoe het daarop bij die mevrouw te horen kan best. Kate Wolf, de Amerikaanse singer-songwriter? Ja, Amerikaanse singer-songwriter. Dat mag ik even spieken. Die is van 1942 en die is in 86 overleden. Die hier, toen, ik ben even een soort kanker. Ja, ik ben het even kwijt. Nou goed, ernstig ziek en had met de lippen. Maar... En lees even nu Carolina Pines, waarom specifiek dit noemen? Nou, door is me vragen om één nummer uit te zieken. Ja, ik heb altijd één horrorvraag. Ja. Vraag een muzikant om één nummer uit te zieken. Dat is zo ongeveer de nachtmerrie op mezelf. Maar daarom vind ik het ook wel grappig. Daarom prikkel ik meestal in de bietje. En de rest bepaal ik. Nee, dat is hartstikke fijn. Daar hoor ik wel van. En dan dacht ik van, maak nou een nummer van Piet Seeger uit zieken. Of maak nou hier van een nummer van Tom Paxton, bijvoorbeeld. Echt een grote held van mij. Of ik heb nog eerst een laatste cd'tje van John McCutcheon, Sings Pete Seeger. En dan dacht ik bij mezelf, nee, dat doe ik net. Want er is toch een vrouw als jongeres die eigenlijk miskend is, die net jong is. Eve Cassidy is naar haar idee behoorlijk beroemd worden. Huh? Maar deze dame... Nee. Dus net. Nee. En ik vind haar zo geweldig jongen. Ze had de soest Jermat en hoe zij naar een toontas jongt. Dat is... uniek. Ja, het is altijd gevoel. Hè? Het is voor mij dat gevoel van... Ja, waarom rekken... Dat vrees me ook bij Emily. Waarom rekken die dat? Ja, ik weet het net. Dat komt binnen en het is bats. Het is knal. En het bloed hingen. En dat heb ik mij... Kate Wolf. Ze had zulke mooie muziek. Ik ben verzamelaar.
Dus ik ga nou een Jelly Flynn, heb ik al laatste cd's uit Amerika gekregen. Die kosten dan €36, hè. Maar goed, dat maakt me helemaal niks uit. Ik heb de collectie compleet. En dat vind ik mooi. En ik draai het regelmatig. En Caroline Pines. En dan zeker die live versie. Maar Nina Gerber, haar gitariste erbij. En Ford James op bas. Ja, in dit geval jouw de live versie nog weer even een extra laag. Ja, die jouwt een extra laag. Ja, ze komt heel dicht bij haar gevoel. Terwijl het een heel verlegen famke weer. Maar die is helemaal opbloeit door die muziek. En praktisch allemaal eigen teksten. Alhoewel, ze zongt ook Bird on a Wire van Cohen. En dat doet ze zo vreselijk mooi. Dat had nog nooit mee, denk ik, dat zit op een cd'tje wat een beetje verstopt is. Wat later uitgebracht is naar van de opname die ook uitwint door zelf. Maar ik vind het zo mooi. Maar Caroline Pines is een beschrijving van een landschap. En van een situatie. En van hoe het eruit ziet. En ik vind die beschrijving zo mooi. Want elke laatste zin van zowel het refrein als de gewone tekst eindigt met Nobody lives here anymore. En dat vind ik zo vreselijk mooi. Just an old house with a roof falling in, standing at the edge of the field, watching the crops grow as it's always done before. Nobody lives here anymore. And the sun's going down in the Carolina pines. I'm a long way from home. I miss that love of mine. Broken windows, empty doors, nobody lives here anymore. Old memories come whistling like the wind through the walls and the cracked window pane. And the grass is growing high round the kitchen door. Nobody lives here anymore. The sun's going down in the Carolina pines. I'm a long way from home. I miss that love of mine. Broken windows, empty doors, nobody lives here anymore. Once there were children and a few hired hands, hard-working woman and a bone-tired man. And now that old sun still
across a dusty floor. Nobody lives here anymore. That love of mine, broken windows, empty doors, nobody lives here anymore. Ze weer van mij onbekend, maar ik ben blij dat ik dankzij mijn gast Gerard Nijborg Hewitt in deze 1 op 1 bij Kate Wolf te horen kan ben. Wat een stem, wat een nummer, Carolina Pines. An Evening in Austin is een CD, maar ook DVD trouwens, opname in 1984. Er komt dus een live opname, ik bij. Ja, verhangen om dit verhaal is dat ze een jaar later kwam de overleden is, kwam te versterven. Ja. Ja, ze had uiteindelijk daar te spelen. Ja. En, net mijn gong. Maar goed, er is nog elke keer een festival. Elke keer is een festival. Haar gitariste, die rek op mij speelt. Nina Gerber, die organiseert elke keer een festival. In Geerwerken met haar dochter. Ze heeft een dochter en een zoon. En ze had dat is weer een hele aparte vrouw. Want ze hier... ze had weer heel verlegen en een aparte jeugd gehad. En ze had heel wat man versleten in die kwartier. Ze kon het echt net vinden, denk ik. En, maar Nina Gerber... Die, ze had wel leefd. Ja, ze had wel leefd. Ja, zeker. En ze ben heel soort mensen bekend. Ze is weer behoorlijk bekend in Amerika. En Nancy Griffith had bijvoorbeeld een van de opname. Dus ik een tribute CD van haar. Met allemaal artiesten die haar nummers zongen. Ja. En er ben dan heel soort. En... ja, een fantastisch meisje. En die stem, ja, daar krijg ik de kriebels van. Daar krijg ik piekenvel en ik heb zo'n train in de eigen jaar. En er ben... dus Carolina Pines is natuurlijk een hele mooie beschouwing. Maar er ben ik hele komische nummers bij. En mijn ondertoon. Maar met name de leeftijdslieden vind ik van haar geweldig. Daar kan ik me wel in herkennen, ja. Buurt in Ljouwert, de hele familie werkt in gevangenissen. Du hast een bakkersopleiding die in de Animals spelen een rol in die leven. Memsjongt, koren. Ja. Nou ja, dat wriemelt al je wat in elkaar om. Gerard groeit op. Ja, dan komt hij in de folk te lonen. Du blijft net hingen in de Ierse en in de Britse volk. Nee. Du maakt op een gegeven moment dat een oorslag richting de Amerikaanse volk. Ja. Had je een verkleiding voor of gewoon maar smaak? Nee, want ik vind dat andere echt allemaal geweldig. En ik heb een heel soort Ierse bandje. Ik heb zelfs... maar dan komt het op een gegeven moment uit bij Kate Wolf. Ja. En ik heb het gevoel dat hij smaak met Woody Guthrie en bij Pete Seegers... dat hij had toch bij de wat meer Amerikaanse sound... Ja, dat is ook zo. En, of is dit een vooroordeel? Nee, dat is net een vooroordeel. Ik zie het ooit in Frankrijk in een café toe op Trooihuis weer morgens aan het ontbijt. Zo'n hoteltje met zijn cafeetje eronder. En dan zie je... Ook hier stokballen hoop ik, hè? Nee, grapje. Ja, je bent met zo'n liedsteekje stokballen en jam. Bolen met jam, hè? Ga door. Ja. Maar en van die zwarte koffie. Precies. Pure Arabica. Ja. Nou goed, in elk geval. Ze hebben net maar over. Maar in elk geval. En toen zit er iemand naast mij. En dan raak ik mij in gesprek. Ik weet om mijn grietje daar. En toen zei hij van... Are you from America?
Dus mijn accent is gewoon... De knauwst is blijkbaar. Nou ja, zo'n beetje. Ja, maar in elk geval. Waarom dat Amerikaans? Ja, omdat ik had die reizen ook al volgd. Ik geïnteresseerd in de vraat. En toen had ik... dan komt bij de Ieren die gaan daarheen. De Fransen ben daarheen gegaan. Ik zeg films. Ik ging vroeger... toen kreeg ik oud wie... Toen ben ik in de Grote Kerkstraat. En toen ging ik elk weekend 3 keer naar de film. Altijd. Vrede Jonnes, nachtvoorstelling. En toen kreeg ik mijn eerste dochter hier. En mijn vrouw die bleef thuis. En dan ging ik nachts, vrede nachts. En dan ging ik zaterdag Jonnes. En dan ging ik vaak met Tegera, hier met ophuis. En dan ging ik nachts nog een keer naar de film. Dus ik ben een hele filmfan, fanaticus. En Maar ik ben een beetje een loner, klinkt het. Gongt hij niet eentje 's nachts naar de film? Ja. Ja, nee, maar ik gongt in eigen gong dus ik. Ja, ik die wel een heleboel dingen mijn mensen, maar ik moest mijn eigen ding gaan. Ja. En ik ging mijn eigen muziek. En toen kwam ik dus, ik ben natuurlijk een Ljouwert en de powwows en dan ging ik heen. Dus toen ging naar festivals, ik zit in Biels, 28, in de vrijwilligersorganisatie zit ik. En daar kwam ik bijvoorbeeld Piet Kok en Sido Martenstein en hoe heet die groep van hun ook alweer? Famous Jong. Ja. En die spelen de rek. En de rek is in die folkmuziek. En Norris traadt daarop. Al dat soort dingen. En daar, die folk en dat bluesachtige en dan net die elektrische blues, maar die akoestische blues van het platteland, dat wie ek dat sprutst mij ek aan. Dus ik zocht mijn waaien in die muziek. Naast dat klassieker, de jazz. En toen ben ik toch in dat Amerika terug te komen. Die smeltkroes van culturen, zeg maar. En dat sprutst me aan. En dan komt ze in aanraking met radioprogramma's van mijn grote held, Wim Bloemendaal. Niks ten nadele van Willem de Vries. Maar, nee. Maar Wim Bloemendaal, ja, Ik herken in die man absoluut de meerdere. En sterker. De gezamenlijke zenders van Peersens en Moddergat. Maar eerst Nashville. Die is de jongen van jongen tot zien. Ja. En daarvoor wie Aad Bos, jazz. En daarna kwam Michiel de Ruiter. Wij zijn toch van een andere generatie. Want ik ken hem alleen maar van de gezamenlijke zenders. Vond ik een fantastisch programma trouwens. Ja, ik heb hem kreeg verleden week de cd van Emily Stewart. Hij leeft nog. Ja. In de 90, denk ik. 94. Ongelooflijk. Ja. Ik vond hem fantastisch. Ja. Hij heeft een voorliefde voor Friesland. Want de naam van zijn programma wie net voor niks. Eigenlijk dat. Ja, hij heeft Sacramentsrit in Ljout opgegroeid. Hè? Ja. En letter in de dracht. Ja, dus, maar toch ik wel altijd met de muziek. Wij zijn er een mooie anekdote. Ooit een keer met Reboel geweest. Die vond hij echt fantastisch. Ja, weet ik. En toen ging Marius de boel ging zitten. Toen er een soort interview komen. En toen zette die Marius compleet voor het blok. Maar een vraag, de typische Wim Bloemendaal vraag. Hij zei, haast oorlopen willen, haast het vaderland en moedertaal. Maar dan ben ik een peer. Dus is moederland en het vadertaal. Waarom is dat? Ja, daar heb ik geen antwoord op natuurlijk. Nee. Maar dat toon wie zegt. Ja, maar hij... Dus nee, maar snapst? Ja, en Marius die verskaart van kleur. Ja, dat is... Wat is dit? Wat is dit? Ja. Dit werd een lang parteer. Ja. Nou, en dus ik zit nooit wat via maar is bijna flauw voor van die zou even met mij praten. Nou ja, forget it. Ja, nee, dat... Maar teken de man. Ja, hij leeft dus nog. Ja, maar ik luisterde dus altijd naar zijn radioprogramma's. VPRO-programma, een echte VPRO-man, hè? Nou, VARA is het, hè? VARA? Ja, ik dacht net veel van de VARA. Okay. Nee, hij is noodgedwongen naar de VPRO. Te eigenzinnig dus voor de VARA. Ja, en letterlijk voor de VPRO. Ja. Ik vond hem daar heel erg passend, dat wil je. Meer van dit soort mensen op radio. Ja. Echt, het is, en op televisie. Ja, maar hij doet niks meer, denk ik. Hè? Nee, hij schreeuwt nog een blog. Ja. Nog steeds. En hij verzamelt dus auto's. Hij hier in Nash, hè, van dat programma Nashville. En de broer van natuurlijk. Hè? Ja. Ene meneer Bloemendaal, bekend van het Polygoon-journaal. Ja, Philip. Hè? Philip, ja. En zijn vrouw natuurlijk zangeres, hè? Sharon Counts. Ja. Die zit vroeger in Trefoil met Michael Collins en Erik Vader, geloof ik. Ja. Maar wat leuk dat je toch contact met hem had. Ja, nou af en toe. Ik stuur de cd's altijd en dan reageert er altijd even. Hij had toen wij die programma deden over de Civil War, toen in de West.
Toen is er erbij geweest bij de première. Dat is erg leuk, ja. En hij bent nog steeds in de Kromme Engelaan in Bussum. Ja, nog steeds. Ja, dus ik ga me sturen. Ik hoop dat ik wat van hem leer. En een zeer amabele, zeer intelligente, belezen... Ja, en eigenzinnig. Fijne man. Lekker. Tjet van zijn visie. Ja, en derde hoor ik van. Gewoon zijn eigen route. Ja. Dus nogmaals, het verbaast me niks dat hij bij de VPRO op een gegeven moment te horen kwam. Toen kwam Kate Wolf in beeld. Kijk, nou is het cirkeltje rond. Tijdens een van... Ja, maar ik maak de cirkel altijd rond. Tijdens een van die uitzendingen... Toen draaide hij 2 nummers Kate Wolf. En She Shines Like a Dolphin. En... Nee, Shining in the Morning and She Rises Like a Dolphin. Dat waren de 2 nummers die ik opnam. Op dat. Want ik zit aan bij de cassette recorder klaar. En het gepraat van Wim had ik er net op. Maar ik ga al die nummers opgenomen. Die heb ik eerst allemaal voor die. En al die cassettes heb ik voor smitten bij de verhuizing. Ik wil weer zonde, maar ik snap die wel. Ja. Nou, maar goed, in elk geval. Maar de cassette waar Wim Bloemendaal zelf maar Piet Seeger op zongt, die had ik nog. Ja, dus dat is wel mooi. Ja. Maar zo ben ik in die Amerikaanse muziek terechtgekomen. En dan hier hij bijvoorbeeld een interview met Ray Cooder. Bijvoorbeeld, de bellen Ray Cooder op tijdens de uitzending. En dan hoor ik aan van de plaats. En dan bel wakker, ja, nou bla bla bla. En hier heel partij. En dan bellen er Flaco Jiménez op. Of hij bellen, neem ze maar op al jaar. Hij hier allemaal contact. Willy de Veel hier op een gegeven moment aan de telefoon. En dat soort mensen. Geweldig. Wat heb ik van die mannen soort leerd over muziek. En ik heb ook al hier opgeschreven. Ik schreef al op waar mij spelen op die nummers. Ik noteerde dat heel snel. Dus ik wie echt into the music. Piet Seegers, want dat is wel die grote muzikale held. Ja, dat is wel een voorbeeld van... Is die in die periode te zien komen? Of wie dat al eerder? Piet Seeger, die week toen ik ik was zanger in een bandje in Wageningen toen ik 18 weer. En de schoolband, de Triticum Experience heette dat. Triticum is de Latijnse naam voor graan, hè? Dus vandaar de Triticum, dat is de club. Toen zongen wij nummers van Them. Want ik hier een vriendinnetje daar en die wie gek van Them. Dus we zongen nummers van de Stones, we zongen nummers van... Maar het laatste nummer wat we deden... dat was niet Disneyland, dat We Shall Overcome. Piet Seeger. Jongetje in 63, dat absolute concert. Ja. Dus daar sluiten we mee af. Die band die heeft maar een paar maanden leeft, maar dat inderdaad wel schoolfeestjes aan. Maar dat was leuk. Dus toen hield ik Piet Seeger al in het snotje en dat heb ik altijd volgd. En toen kwam je dus weer langs bij Wim Bloemendaal. Nou, later ben ik dus in Amerika geweest een keer en dan had ik met Piet praat. Hoe je dat? Festival. Ja. Ik dwarde dat natuurlijk net. Maar had ze het wel in? Ja, zeker. Dat is toen Piet Seeger. Hij kreeg optreden aan met een aantal andere mensen. Dat weer op het Clearwater Festival aan de Hudson River. In Poughkeepsie, toen de tijd. En we werden daar met leerlied. En we zijn erheen gegaan. En we werden direct al ontvangen daar door Piet Seeger, zijn vrouw, Toshi. Je reed in zo'n golfkarredel. En ze zei, zijn jullie muzikanten van Holland? Oké, dan moet je straks ook even meespelen. Dus we hebben ook een podium stongen daar. Bij een woord shanty-zanger, een meisjongen, wist je wel. En dus, maar toen wie Piet Seeger die hier een optreden en ik dacht, nou ging ik naar daar. Nou kan ik het net langer houden. Dus ik naar daar. Hij hier banjo. Er is al wat ervaring met Dusty Springfield ten orde. Dus, ja, maar dat was allemaal heel scruten, ja. Dus, maar dat dorst het wel, vind ik knap. Ja, nee, maar goed, je moet het gewoon, je moet dat de collega's niet aangrijpen. Maar Zero Banjo Manek, hier de Hi Pete, how you doing? Flauw, ja. Where you from? Oh, nou leuk. Bla, bla. Right, nice. Hij kreeg een... Nee, Piet Seeger wie net een Amerikaanse prater. Die spreekt heel mooi Engels. Okay. Ja, dat wie gewoon New York City. Hè? Nee, beslist geen raar accent. Nee. En wat ik zei van, wie kreeg een ijsje kocht, hij zei een ijsje te slikken enzovoort. En toen ben we gewoon het terrein wat over rond, een kwartier maken rond. En ik hier dus wat cd's van de Weavers kocht, van die groep waar hij in zie toen. Een hele box, want die hiek net, ik hier wel wat, maar die hiek net. Dus ik zei, was daar een handtekening in? Ik zei, natuurlijk. Nou, en een nice day. En goed, dan weer een kwartier. En ik dacht van ik wil hem eigenlijk wel interviewen. Maar die mogelijkheid kreeg ik net meer.
Maar dat weer een mooi festival enzovoort. Daar heb ik Tom Paxton trouwens ook motor daar. Dus ja, ik mij zongen bij Tom Paxton toen. Ik was een muzikale held. En toch zit Piet Siekers weer op Ja, een Piet iets Siekers, heen. ja. Waarom? Kun je dat uitlezen, definiëren? Of is dat ook weer gewoon een gevoel? Dat is een gevoel, maar dat is echt van... ja, hoe zeg je dat? Piet Siekers die rekken mij omdat hij zo eenvoudig weer. En hij weer natuurlijk all-time communist in Amerika, wat dat ever dat is. Hè. Het wist al gauw, hè, volgens mij. Dat wist al gauw. Maar hij weer wel lid van de Communist Party. Hè. Dus hij had 2 dagen in gevangenis zitten daarvoor. Maar goed, met die McCarthy-periode. Maar de manier waarop hij in het leven stond. Want hij wende dus in Beacon. Zelf een hut bouwt. Enzovoort. Hij rookte net. Hij dronk net. Net uit mij dat. Maar wel principiële man. Wist je wel? En, een purist, om het zo maar zo te een purist. En hij zocht alles uit. Hij had die American Favorite Ballads. Die LP's had er al in maken. Zocht hij al die muziek uit Amerika. Had hij eigenlijk zorgen dat hij weer op het play kwam in Amerika. Maar die weer al je vierten. Toen had hij op een gegeven moment die blacklisting. Listening van... en toen is er de wereld ingang, maar zijn toenmalige band, zijn vrouw. En toen had de wereld had er reizigje. En hij had overal spelen. En dan had er opnames. Er speelde een lied uit India. Met Ravi Shankar of zo. En dan komt er in Indonesië dat er een mooi bandliedjes, sleepliedjes, Suliram. Hij wie in Israël. Hij kwam op een gegeven moment ook op voor de Palestijnenletter. Hij had de rechten van Turn. Wat er op de achterkant van Veldjeskraan had in opdracht voor de Birds, zeg maar. Dat had er schonken aan de Palestijnse vrouwen. Hè? Dus die onderdrukte vrouwen daar. Nou, dit is een man die weer voor mij toch wel een soort voorbeeld van hoe je in het leven steen kennen. En de manier waarop het ook heb je wel eigen wie is, ja, denk ik. Dat is heel best. En hij had soms tenniskop, er zijn heel gekke verhalen met oren. Dat hele beroemde verhaal van Bob Dylan, dat er maar een bijl kleert die om die snoer te hakken. Dat is helemaal net weer trouwens, maar dat is hardnekkig. Ja. Het verhaal is misschien te mooi. Nou ja, wist je het verhaal wie? Het wie zo hoort dat versterkt al ja, dat de tekst van Bob Dylan weer net met te verstaan. En als Piet Seeger erg voor gong, wie het voor tekst? De chance toch om iets, en dat vind ik echt, de chance omdat die sterrenletter wordt. En als het net verstaan kan je beter interpretatie spelen, zeg ik altijd. Maar Piet Seeger hier één motto, think globally, act locally. En dat vind ik gewoon een hele goeie. Want dan kan je die wereld al net verhoren. Maar hij had dus net met de bielen bij de Triddenstien. Nee, dat is allemaal onzin. Dat is gewoon een onzinverhaal. Ja, goed. Ja. Maar hij had wel een heel soort mensen daar op dat Newport Folk Festival hellen bijvoorbeeld. En hij was een groot fan van Bob Dylan. Hè. Dat is, dat wel. Ja. Daarna, want we komen aan bij Gerard Company. Ja. Anno No. Ja. Gerard Friends hebben we al even draait. Daarvoor, hoeveel groepen... Nou, net zo. Ik ben net zo vol, hè? Nee, ik ben een laadbloeier. Ik heb vroeger wel met mensen gespeeld. Ik weet nog wel, ik heb via mijn vriend, David de Boer, had ik Klaas de Jong, Weiland Klaas de Jong, de grote gitarist, had ik kennenleerd. Die is 2 jaar geleden overleden. En, ik had nou zijn jazzgitaar, had ik nou. Heb ik gekocht via Bob de Jong. En die ontmoet ik, daar spelen we dan wel eens mee op een feestje enzovoort. En ik heb een skofke spelen bij een fluitist, dwarsfluitist, ik nog zo in de wandelgang, wist je wel. En toen heb ik een heel iets stil geweest en ik heb op een gegeven moment een banjo gekocht. Want ik rek in de bluegrass. Terug al die muziek rek in de bluegrass. En dat wie via Rink Jansen en Vlachtwedde. Strictly country bluegrass. Ik ging naar festivals. Ik ben in Hempels, ik hier daar in Gautum een kennis en we gingen together naar bluegrass festivals. En op een gegeven moment we moesten het hele land reizen. Zeiden wat doen wij? Wij gaan het zelf organiseren. Dus toen gingen wij in Hempels in het dorpshuis, op een gegeven moment gingen we een festival georganiseerd met Bob Paisley in the Southern Grass. Bob Paisley weer een begrip in het noorden van Amerika. En dat we al aan het val stonden door uit. En dat we dikke mik. En die mensen die sliepen dan ook bij ons, wist wel. Dus, Paul Silvius, die banjo speelde, die had bij ons Bob slept enzovoort. Nou, dat is leuk.
En die groep, dat deden we op Toons de Jonne. Want die groepen die toerden dan in Nederland via Rink Jansen. En dan Toons de Jonne weer een avond dat geen mensen die groepen boekten. Dus zijn we geen bij Toons. Ja, en de tweede groep, dat wie Del McCoury en de Dixie Pals. En Del McCoury is de grootste bluegrassman in Amerika nou. En die zoon van hem, die mandolinespeler, dat wie toen een jonkje van 16 jaar. En die mocht van heid in solo spelen. En de rest moest gewoon en hij weer net rijp voor de solo. En het is nou een van de beste mandolinesspelers in Amerika. Nou ja, gedegen opleiding hoor. Ja, maar goed. En Del McCoury, die had bij uw thuis, en toen we in Hempen zijn, had er Bob nog een nummers kunnen, wat er letter op een cd staat. Bij uw thuis kunnen. Dus dat denk ik bij mezelf, ja. Nou ja, Steve Young. Het bij u spelen, die het bij u Bob zitten te mediteren zelfs. Wie boeddhist toen worden, na zijn drank verhalen enzovoort. Die had toen bij u spelen, die had een geweldig mooi optreden. En ik had het al hier op cassette opgenomen, maar die ben er nou niet meer. Jammer genoeg. Maar ja, zo ben ik in die muziek echt teruggekomen. De bluegrass, country luisterde ik naar, Ierse muziek, Schotse muziek. Ik wie ik fan van die... nou komt dan toch weer op die Ierse bands. Hoe heet het ook weer? Die zo'n band. Ik weet net, Deviator and Furies vond ik wel leuk, maar een beetje zwierd. Dubliners heb ik een heel score. Ja, heb ik een heleboel concerten jongen. Maar er was ook zo'n band van die, daar ben ik de naam even kwijt. Maar die dienen van die rebelse muziek, allemaal van die IRA songs. En dat in opstand komen, hè? Een nummer wat ik toen die tijd zelf vaak zong, wie Dave Barry? Nee. Nou, ik ben het even kwijt. Maar dat het nummer oer in die in de gevangenis zit en die onterecht veroordeeld is. Een beetje van de mensen die dus het ongeluk hebben om tussen de wal en het schip te rijden. Vermorzeld door het systeem. En die onterecht behandeld worden. En ik ben nou op het heet mij Bonin een film aan het zien die ik vroeger ex-jongen had op televisie, Centennial. Naar een boek van James Michener. En dat gaat ook over de Indianen in Amerika. Hoe die vreselijk als dat naar just. En dat is maar een liedstukje. Maar ja, daar ken ik nog. Ik krijg een plaatsvangende schaamte als ik daar naar sjeur, wist wel. Dat viel zo slecht hoe mensen behandeld worden. En dat heb ik mij heel veel dingen. Daarom sluit ik me dat ik af en toe een beetje vooral, want anders dan is het leven ondraaglijk. Je kent alle leed van de wereld. Nee, maar het rekt me wel. Ik kan er heel erg down van worden. Maar, nou goed, in elk geval. Het zijn allemaal dingen die natuurlijk echt maar muziek te krijgen. Want al die dingen die word ik verworden in muziek. Of het nou in de blues is, of het nou in de country is. En op een gegeven moment bij de Cajun muziek terug. Dat is echt, dat is... Mensen die zijn van, Cajun muziek, Gerard, is dat nou wel wat? Toen ben ik met de Cajun muziek bezig, via Wim Bloemendaal, hè, Dewey Balfa, dat was de eerste die ik kende. De Cajun muziek. En later heb ik... ben ik cd's gaan verzamelen, die had ik volgens mij al van Beausoleil. Beausoleil is een groep van Michael Doucet. En daar zit een geweldige accordeonist bij. Nou, ben ik naar Frankrijk gegaan naar een festival. En bij Beausoleil spelen. Dan ben we daarheen gegaan. En daar heb ik het hele weekend doen ze. Opstritten. Cajun muziek. Prachtig mooi. Ik heb een Cajun accordeon gekocht. Ik heb eerst zo'n hondertje gekocht bij Bob de Jong. En later heb ik ze maatje laten door Karel van der Leeuw. Ik had 2 Cajun accordeons. Dat is muziek, ja, het is vrolijkheid. Maar er zit ook een heleboel droevigheid in. Er zit ook in die walsen. En dat zit een heleboel, ja. Alonso Lafayette is natuurlijk een van die bekende nummers. Maar er ben ook een heleboel oren mooie nummers. Nou ja, die hele collectie van Beausoleil, die haakt dus ek. En daar kan ik maar graag naar luisteren. Maar ja, dan komen direct mensen voorbij, John McCutcheon bijvoorbeeld. De Bruce Springsteen of de folk nemen ze hem dan. Hij is ondertussen ook al dik in de 70. Maar dat is echt zo, die schreeuwt ook over het leven. En die schreeuwt over zichzelf. En over de misstand in de wereld. En die muziek dat je in heel oor jocht te zetten. Met zijn muziek. Nou, dat ben ik dan artiest voor mij. Die boeien mij ontiegelijk. Nou ja, en Tom Paxton komt voorbij, John Prine komt voorbij. Kate Wolf kwam natuurlijk voorbij. Maar ook Lydia Mendoza.
de zangeres van de Armen uit Mexico. Ik zang in, ik via Wim Bloemendaal. En dan verzamelen die cd's zeg maar. Ja. En dat is dan Spaans en dat kun je net verstaan. Maar er zit wel een vertaling bij dus. Nou, dan komt ze weer bij Los Lobos terug. En dan komt en via Los, en dan ga je naar een festival. Het Ranouter Festival. Wij gaan erheen, ben ik heel veel keer in West. En alias Ron Cavanagh. Een man uit Ierland. En, ik weet niet wat hij leeft nog wel, volgens mij speelt het misschien net meer. Vroeger ooit verregen als bassist bij de Pokes. Dus hij had er net in. Hij had zijn eigen bandje opricht. En, dus ik wie helemaal... Pokes vond ik prachtig. Hij ook wel jong. Maar Elias Ron Cavanagh, volle mooie. Dus die spelen op de Ranouter. En wat gebeurt er? Nijbosch zilde erheen. En die leidt maar 40 graden koortse bed. Dus ik heb hem net jongen. Nee. De drummer van Carlos toen, die heette wel jongen. Dus die heeft me keurig verteld hoe het weer. Toen weet ik nog... Nou, wist het hoe het gaat. Nou, dat soort dingen. Dus, maar de Ranouter... Dat is zo'n... hoe heet dat ook weer? De Popes, help me, Shane McGowan en de Popes spelen. Ja. En wat gebeurt er in het? Maar wacht je, Suis doet man in de kleer. En maar wacht je, komt de man die het aankondigde, komt toneel op. Zegt van, ja, nou is het wel wat. De Popes die zitten achter het podium. Maar Shane McGowan zit in de kroeg in Dublin. Nou ja, goed. Ja. En toen, dus het gaat naar terug. Nee. Hij zei, maar we hebben vervanger. Ja. Los Lobos. Die zou één set spelen, elektrisch. Zeg, maar dat doen ze ook een akoestische set. Nou, daar ging ik voor de bijl. Hè? Ja. Hetzelfde programma. Ry Cooder en David Lindley. Nou, Kate en Emma Carrigal. Mary Black. Al die mensen daar. John McCutcheon, maar er is juist ook folkmuziek daar. En ik weet natuurlijk vroeger ook al in die folk- en volksdans. Want ik zit vroeger op volksdansen. Hè? Toen mijn eerste vrouw kennenleerde, die zit op volksdansen. En toen ben ik er ook bereiken. En dan komt mij orencultuur, Roemeense muziek, Israëlische muziek al jaar. Dus al die muziek die komt bij elkaar. Ik hier op een gegeven moment wie ik geïnteresseerd in muziek uit Iran, uit Perzië, vanwege die soort hemmedulsemer die ze daar hebben. India, Ravi Shankar. Gongen festivals, dan zitten wij 2 uur lang weer wij onder invloed van, ja, niet van de drugs en zo, maar gewoon van die Indiase muziek. Ja. Dan zit je daar, dan zitten er 3 of 4 mensen op toneel en steeds in diezelfde verhelling zit je lekker op een groen en lekker naar muziek te luisteren. In trance. Dus in trance, ja. Heerlijk. Dus nou ja, dat soort dingen, dat heb ik wel al je mij maken. En toen kwam in 1983, kwam Kalis eigenlijk. Ik ben in Hempers. Dan ben ik op een gegeven moment naar verhuizen in 1974. En toen werden daar voor de Bregen in Teerns, daar was een jonge John Brekelmans. En ik kreeg mijn bio en dan weet ik wat aan het pielen. Ik wist helemaal niet hoe dat ding stem worden moest. Dus ik ben gewoon zelf het pielen gegaan. Hier is geen internet, kost niks vinden natuurlijk. Boekje kocht. En wat pielen. En die zegt dat. En die hier weer via vrienden, bla bla bla. Contact met orenmuzikant. En 1 november weer het aan Safir. Toen zeiden hier de vregen, worstel, zullen we net eens together spelen? Toen zit die jongen, 1 november 1983, kwamen wij bij John Brekelmans thuis. En daar zie je het. Paul IJsseldijk. Die spelen gitaar, beetje. Hier de leert van Olaf de Graaf, die weer de rek. Olaf de Graaf, dat wie uw eerste bassist bij Kalis en gitarist. En die hier altijd in het Volksresidentietheater groep spelen. Die weer beroepsmuzikant was. Wie ik schilder. Maar, en John Brekelmans en ik, met z'n fjouwen. En toen weer wat spelen. Ze dat vond ik wel leuk. Een beetje scruten al jaar. Paul en John die kreeg gitaarlessen van Olaf. En dus, wat ik even waar. Nou, zegt Olaf, die wist wel wat. En ik ging een liedje van, een bluegrass liedje, wat ik voorzichtig die. En daar denk ik het los. En de andere weken toen kwamen we bij elkaar. Dus toen zei Olaf van, ja, ik weet nog een jongen die woonde in Halm. En die maakt ook leuke muziek. Speelt mondharmonica en gitaar en weet ik van wat al. En fluit en gellemeers. En sindsdien winnen wij met z'n 4. En februari hebben we ze eerste optreden doen.
op het squalfeest in het bowlingcentrum voor de streekscholen toen het waar ik werkte. Ja, dus ik wil ondertussen bakkersleraar worden. Hè, dus ik ben betraind tijdens de week al zoeken voor de klas. 38 ideeën. En toen wie Kalis daar. Ja. En toen weer het zaalenthousiast, die hele familie van Olaf zit in de muziek. Die zit sinds kwam zuster wie danseres bij het danstheater. En zijn broer die speelde klarinet. En toen werden wij uitgenodigd op een festival. En we werden uitgenodigd om een LP te maken. 2 years later. Na 2 jaar hingen wij een LP. Maar wij kwamen op Doedans terecht. Doedans in Vierhouten. Vroeger van de AJC. Hè, en toen weer dat van Marius Korpel hier, die organiseerde dat toen. Die hier zelf ook al labeld, Syncoop. En daar werd dus eerst de LP op uitgebracht. Ja, en de rest is history zoek gaan zitten. Toen werden wij Kalis aan de gang gegaan. En heel zo dien. De eerste jaar hadden wij een tournee gehad. Langs campings in Nederland. Campings? SVR campings, ja. Geweest groot succes. Ja. En een gekneusde voet van mij. Maar goed, in elk geval het laatste altijd dik in gaps. Maar dat zou eens komen. Ja. Nou, en Kalis heeft zich langzaam ontwikkeld natuurlijk tot wat het 24 jaar west is. Ja. Dus ja. Is er überhaupt nog wat van oer? Hoe bedoel je? Bestaat net meer? Nee, Kalis bestaat al lang niet meer. Nee. Wij nemen ermee stop? Nou, we hadden zo lang dingen. We hebben een heleboel wisselingen gehad. Hè. Maar ik ben nou degene die 24 jaar lang alle optredens die had. Meespelen had. Daar ben ik wel trots op eigenlijk. Ik ken nooit een keer mistek. Nee, een ziekte. Ik heb 3 optredens die dat ik net zong. Omdat ik codeïne slikte vanwege mijn stem. Ik ging natuurlijk een baan waar ik met de stem moest vertellen in het onderwijs. Dus ik moest stil wezen. En ik vind nooit weer de opmerking van die man van... Goh, wat is Gerard stil vanavond? Hè? Gerard, zeg eens wat. Kon er even een liedje aan. Wel? Van dat soort dingen. Flauwe grappen. Maar goed, dus ik ga altijd mij die in. En de band had het evolueerd. Maar altijd, ik ben er altijd in blij. Gjalti weer er op een gegeven moment bij. Toen Olaf eruit ging. Olaf ging er vanwege gezondheidsproblemen uit. En dus geldt tot onder het laatste erin bleven. Nou, Paul had er heel lang in zitten. Gerdy wie naar zo'n 18 voort. Die had toen een drijfhout opgericht. Die is toen naar Vlieland gegaan. Ja, op Thailand is dat. Ja, samen met Niels toen. Niels Koster. Ja, en wij ben gewoon verder gegaan. Ben ik op een gegeven moment van een leuk, zoals Ali van der Markt dat altijd zei, van de Friese Dubliners. Ben we groeid tot een beetje een folk rock band. Behoorlijk stevig op een gegeven moment. En op een gegeven moment ben we weer een beetje oorzaak naar een beetje akoestischer. En toen hadden we zoiets van, wat gaan we nou doen? Je moet altijd uitdagingen zoeken. Want mensen vinden het leuk, dan moet je elke keer de Wild Rose spelen. En dat is vernietigend. Het gaat net om dat nummer. Nee, het gaat omdat je dat elke keer... En dan komen er lui... Die komen bij je komt er denk ik niet meer los van. Hè? Nee, dat is vreselijk. Je wordt helemaal geïdentificeerd met dat soort dingen. Dat is die band die dat speelt het wissel. Nee, dus en toen zeiden we... Wat gaan we doen? Toen we beginnen dingen in het Nederlands oorzetten. In het Nederlands talig. En toen had Sietse Broersma, bassist van de Kast... Die had toen nog een nummer oorzet, weet ik wel, via Germ. En ik hier zelf al een Jonge Jukkers hier een nummer van mij. Dat is het laatste singeltje wat we uitgebracht hebben. Dat we Parlez-nous à boire. Praat me niet van me drinken. Johan had dat vertaald in het Leeuwarders. Dus ik heb 1 keer... Het laatste nummer is in het Leeuwarders van Kalis. Burrelpraat. Een mooie meid, dan is het een groot gevaar. Want iedere vent wordt gek en lijkt het dan met haar. Kom, drink maar met ons weg. Over vrouwen hebben we niet. Want trouw ik haar nog wel. Dat is toch verloren
16 leven lang. En dit dus het niet meer lijst. Kom, drink maar met ons mee. Oh, vrouwen hebben het niet. Want vrouwen gaan al wel. Maar dat is toch voor het niet. Hey! Kom, drink maar met ons mee. Oh, vrouwen hebben het niet. Want vrouwen gaan al wel. Dat is toch voor het niet. En vrouwsterieke meid wist een pantoffelheld. De krijst van haar verdwijnt. Je hebt super al die geld. Nou wist het net van ik. Dus ik sta altijd in het café. Ik geef rondjes bij de vlees. Daar leeft bij mij van zee. Kom, drink maar met ons mee. Oh, vrouwen hebben het niet. Want vrouwen gaan al wel. Dat is toch voor het niet. De weer er al, borrelpraat. Ja, dit hier we net al praat. Nee, maar ik ga er morgen komen. Ik Ja. denk, nog actief. Ja, leuk. Nou ja, Kalis had natuurlijk wel een enorme indruk. Of tenminste een heel grote invloed op die muzikale loopbaan wat hoor natuurlijk. Ja. Hè? Daar had heel lang in zitten. Dus Ja. wie ontkomen er net over om er een wat van te draaien. En wat ik dan persoonlijk wel leuk vind is dat we weer een Noorderwien opname samen draaien in het liedje hockey hier nog. Ja. Burrelpraat op zijn Leeuwarden. Als een Leeuwarders. Ja, mooi toch? Ja, mooi. Dat vond ik prachtig om dat te doen. Ja. Ja, Johan, geweldig goed vertaald. Echt helemaal raak. Ja. Huld aan Johan Jukkers wat dit betreft. Ja. Maar goed, ter alle omstandigheden, Kalis op een gegeven moment is dat eindigen de keer terug. Gerard en Friends, Gerard Company. En nog even toch het brekje meidje naar het no. Want dan reinst op een gegeven moment ergens in je leven zien een dichteres hoor. Ja. Emily Dickinson. Daar had hij tussen. Ja, ik weet het, die is dus te linnen. Die heeft dat mij oren skreun. Of had hij persoonlijk muziek opzet op die gedichten van haar? Nee, ik had alleen nog die. Had je al in zitten pingelen? Ja, pingelen in die zin. Ik heb dat... ik ben er ooit mee begonnen. Het eerste nummer wat ik geschreven heb is The Grass. En dat ben ik op een gegeven moment... ik hier die gedichten en ik dacht van ja, ik mat wat mij. Ik jij daar muziek in. En The Grass hebben we toen opgenomen met Kalis ooit eens een keer. Op een cd. En een oornummer Morning. We hebben toen Nederlands. De vertaling Morgen hebben we ook opgenomen. En dat weer het tweede nummer wat ik schreef. En het derde weer My Life. Dat heb ik al hier, dat is 24 jaar te back. En dat nummer dat heb ik geschreven. Ik pak een gitaar en ik viel dan, dit is A mineur. Op een of andere manier. Ja, ik weet niet hoe het komt, maar dat zo gebeurt dat. En dan begin ik wat te pielen. En dan heb ik voor mezelf het idee. Ik nam het toen net op. Maar als ik het morgen nog zou spelen kan, dat is een goed nummer. Als die akkoorden passen in dit... en we bij de Grass weer dat direct raakt. Direct de eerste keer. Dat heb ik binnen een uur had ik dat clear. En toen moest er een arrangement bij komen natuurlijk. Nou, morgen ging dat tekst uit. Want dat is een nostalgisch nummer. Dus 1 mineur pak staan. Nou, en My Life, dat is zo'n nummer van... Dat is wat... dat is voor vele uitleg vatbaar. Maar dat doe ik in G, weet je wel. Dus, nou ja, dat had ik toen in. Dat had ik die nummers. En we hadden dus... met Kalis hadden wij dus The Grass. En morgen hadden wij dus opgenomen ooit. En My Life, dat bleef listen. Maar toen ik met Kalis bezig was, toen was ik al ondertussen al met de company bezig. Het is net dat ik Kalis ophoudde de company, want ik weet dat er al 10 jaar mee bezig. Want dat doen we nou ook al meer dan 24 jaar. En dat nummers spelen we wel. Vroeger nog met Jaap Meijer nog, toen die nog bij de company zit. En op een gegeven moment dan krijg je dat vorm.
En toen winnen we met de company, hebben we er heel leuke projecten in. We zijn met die tributes, eerst maar die cd begon toen Grietje borstkanker kreeg. Toen zitten we correct midden in het proces van een cd opnemen. Ik wil mijn eigen nummers, mijn favoriete nummers wil ik gewoon opnemen een keer. Nou, dat had ik die in. Toen kreeg ze heel wat rechts in het ziekenhuis enzovoort, bla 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 bla. En toen zei zij van, er was wat er ook in bij die cd. Wat er gebeurt. Nou, dat had ik die in. En dat had ik neemt naar een nummer wat mij wat us heel erg na het hart lag. Dat wie That's What Makes You Strong. Dat wie de titel van die cd. Nou, Grietje had gelukkig nog 9 jaar leeft, wel met borstkanker uiteindelijk toch, maar is ik kan verstaan in 2012. Ondertussen hebben wij weer andere projecten die en de samenstelling wisselde wat. Luwe die weer er al heel snel bij, Edith weer er natuurlijk bij, ik net meer onder us, jammer genoeg. En toen hebben wij de cd Civil War, Songs of the Civil War hebben we maken. Liedjes van de Amerikaanse burgeroorlog. Daar komt die geschiedenis van mij weer. Ik heb 2 jaar lang uitzocht alles en toen kwam ik mij dat voorstel bij de Vrouwelijke en Amalie van Sivat Sadwan. Dan hebben we een soort theatervoorstelling van dien. En op een gegeven moment, als dan die cd-geschiedenis even volgt, dan op een gegeven moment overlijdt Grietje in 2012, en toen hebben we in 2013 ben we verder gegaan met een tribute cd voor haar. Mijn dvd zit er nog bij. Give Me the Roses. En dat nummer. Zij zong daar zelf ook nog op mij. Er hing nog repetitieopnamen. En die hebben we mixed. Dat hebben we bij Stuus opgenomen. Fokke Miedema had het toen heel keurig netjes verzorgd opgenomen. En nou ja, en dan ging je verder. En de band verhoort weer wat. Enzovoort. De een gaat eruit, de ander erin. We hebben al wel een redelijke verse samenstelling hier. Nou, wie Gerrit de Company, wie bedoelt oorspronkelijk, want ik ben begonnen met Olaf, de bassist. En let aan mij Egbertien van Langeveld als jongeres erbij, om af en toe met oren muzikanten te spelen. En Company, ja, kom er maar bij. Ja. Speel met mij. Heb ik die in. Jan Vries had ik op de eerste cd mij spelen bijvoorbeeld. Een vriend van mij uit Tsjechië op mondharmonica. Dus al die dingen. Maar op een gegeven moment, ja, dan wordt het toch een verste groep. Dan ontkom je het aan. En dan komt de Game Me. En de Game Me tussen Alco Kaspel, die er op een gegeven moment bij kwam na de eerste cd, en Leo Koster en mij. Dat is, ja, we hebben net zo'n soort woorden nodig. En toen ben ik weer begonnen te schreeuwen. Ondertussen allemaal nummers uit Ziekje natuurlijk, van alles wat. Tom Paxton kwam in beeld, nou, Led Belly Pizza weer er al, de nummers spelen we al, die cd hebben we maken. Maar daarvoor waren we al bezig met op nieuwe nummers te schreeuwen. Ik zeg, wat zo niet meer van Fina, als we een hele cd maatje met nummers van Emily Dickinson. En ik weet niet exact dat ik het zou zijn, maar daar komt het op del. Daar komt het op del. En toen ben ik gaan schreeuwen. Toen heb ik die gedichten. Ik hier een paar favoriete gedichten. Want ik bladerde natuurlijk regelmatig. Ik heb al die dingen verzameld van haar. Een heleboel gedichten. Bundels, vertalingen. Want ik moet wel weten wat er staat. Ik moet wel weten waar ik zong. Want dan kan je het beter net doen, vind ik. Ik wil even weten hoe dat zit. En toen ben ik begonnen te schreeuwen. En dat gaat automatisch op een gegeven moment. En dan, ondertussen nam ik het wel op, een microfoontje en dan even opnemen. Is dit wat? Nou, en dan de band of de groep erdoor gaan letten. Ja, met de tempo net verhoren, maar wat dit net? Of kennen we net dit? Zou het mooi wezen om die zin, die toch heel wichtig is, te herhalen aan het eind, omdat het toch wel bepalend is voor het lied. Of hier ik zoiets van, ja, als we dit nou, het nummer Wild Nights bijvoorbeeld, zong ik Wild Nights, heb ik er een refrein van maken. Omdat het is een heftig nummer, het gaat over verlangen, over seks, en dan denk ik van, ja, dan maken we daar een swingend nummer van. En ik hield eerst heel langzaam, tot Edith ik het maar zei van, Gerard, Wild Nights, dit is wel erg saai, hè? Ja, dat is niet geen wild, dat is een lange nacht. Lange saaie nacht. En nou ja, grappigerwijs ontstoer daar dus al. En nou ja, goed. En
The Heart Has Many Doors. Het ben maar 6 rails leuk of 8. Maar en er wordt in een heartbeat wissel. Dat wordt een heartbeat. En, nou, zou dat gaan. En dan ben we met je trein hebben we het in. En Edith had daar nog een invloed op. Later is Tjeerd erbij komen als bassist. Nou, die had dan niks in invloeden nog weer. En ja, dus dan begin je zo van, wat doen we ermee? Ik wil dit wel opnemen. En nou, toen ben we uiteindelijk en ja, het kost al je geld natuurlijk. Dus ik heb het grootste deel van mijn eigen geld erin stutsen. En En tijd. En een ja, heel tijd, soort... ja, ik had er een heel soort tijd in stutsen. En het is dan lastig om iedereen mee te nemen op het juiste moment. Dus dat maakt af en toe een stap te bek. En dan mag ze weer... ja, dan, dat is mijn fout dan. Ik ging dan te hut, wist wel. Te snel. Maar goed, het is uiteindelijk is het lukt. En mijn mooie arrangementen die we met elkaar dien hebben eigenlijk. En ik ben eigenlijk tevreden. Lewis zei van ja, dit is die opus magnum. En dat is ook wel een beetje zo. Dit is hetgene wat ik graag wil doen. En ik wil net zeggen van ik nou die is goed. Want ik kan natuurlijk wel heel veel horen plan. Ik wil nog vaker maar Gerard en compagnie hier hebben. Ja, maar, maar snap je wel. Ik ga dit wel doen. Dit is wel het project der projecten. Om het zo maar te zeggen. Dit is het. Je zit echt alles van in de voorlijn. Ja, klopt. Ik ga aan verder op praten, want ik wil graag het verhaal van Dijk nog wel jaren van Emily Dickinson. Waarom? Ja. En hoe dat al gekomen is. Maar we draaien eerst even een nummer waarvan de titel al even voel. Maar we hebben al een behoorlijk lange historie gehad. The Grass. Dat zit op de cd. We praten er straks over. The grass so little has to do. A square of simple green. With only butterflies to brood. And bees to entertain. And stir all day to pretty tunes. The breezes fetch along and hold the sunshine in its lap and bow to everything. The grass so little has to do. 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 And threaded dews all night like pearls, and make itself so fine. A duchess were too common for such a note of thing. And even when it dies to pass in odors so divine, like lowly spices lain to sleep, or spikenard perishing. The grass so little has to do. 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 And then in softened bonds to dwell and dream the days away. The grass so little has to do. I wish I was a hay. The grass so little has to do. The grass so little has to do. The grass so little has to do. I wish I was a hay.
The Grass. Dit op het album Emily Unknown to the World. En dat is op zijn beurt bij Makker toch Gerard Company. En Gerard, de bedenker en liefhebber van het werk trouwens van Emily Dickinson. Zit je Joert Buijs in het 1 op 1 peteer The Grass. Brengt dit nummer trouwens, zit ik er voor maar even bij... Een beetje 2 periodes van die wel bij elkaar. Hè? Het heden en kales hier toe. Ja. En de verlaag onder het draaien van de plaat zei het is ongelooflijk dreig geweest om de eerste versie die wij spelen met kales die los te laten en Ja. daar eigenlijk iets tussen de scrapjes nice van te meiden. Ja, klopt. Want er zit best behind aan die akkoorden natuurlijk. Ja. En dat is ooit zoals Hakse Skreun. Mijn eerste nummer was Skreun. En met Carlos hebben we dat heel proces was tot het nummer wat het weer en hoe we het opnamen. En we hier een groot succes mee in Zeeland. Iedereen zong het mee, ze dansten erop. En dat weer een spetterende gitaarsolo zit erin. Maar dit moest dus helemaal oors van deze cd. Ja, dit moest oors. Dit is een company cd. En ik had dat, we het opgenomen. En toen hebben we het al je voortsmieten. Want dat weer het net. Sleeploze nacht naast? Ja, nou ja, we hadden er ook stint van mat je er dan wel op enzovoort. Ja, maar dit mat ik gewoon op. Ja. En ik had er heel lang over nagedacht. En op een gegeven moment ben ik vaststel komen. En ja, dit en dat. En uiteindelijk, toen hadden we het betocht hoe het moest in de studio. En toen ben we het in de waan. En nou klap ik even naar de school. En het werkte net. Nee. It didn't work. Om het keer hoofd te Soms spelen. is dat. Maar, en toen zeiden we, nou, dan laten we het nou los. En we beginnen gewoon. En toen ben ik met dat loopje begonnen op gitaar. Tan, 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 tan. En 2 keer. En toen hebben we de rust zocht. En toen hebben we een hele oren manier gekozen. Refrein bijvoorbeeld. Het refrein. Wat ik erbij kunnen ha. Omdat net Huttesjongen, net geen fortissimo, maar gewoon delbadge. Ik kom langs, heel zachtjes dat refrein erin. En dan krijg je een sfeer die echt past bij de tekst. The grass so little has to do. I wish I was a hay, is het einde. Ja, zo van de tuin van Emily Dickinson. Dit weer de tuin van Emily Dickinson. Daar groeide van alles. En gas, ach, bekommerde zich nergens om. De koestering lezen, het stoel weer op. En dat weer het dan. The birds and the bees en de butterflies. Ja. Emily Dickinson. Probeer je mij eens uit te lezen was toe de maar haast en hierst. Hoe is het begonnen eigenlijk? Nou, het begon met dat boekje wat ik kreeg in 1992 op mijn jeetje. Omdat ik ooit een gedicht van Emily Dickinson lezen hier. Het is net helemaal onbekend dus. Nee, ik weet niet meer, ik ken net waarom heel je. Waar dat nou zit. Dat lukt me net. Het is me nog steeds het leuk om te zeggen, waar heb ik nou het eerste gedicht lezen, Sean? Maar ik kreeg het boekje van mijn toenmalige vrouw en van mijn trijbaan op een jeetje. Gedichten, Emily Dickinson. Vertaling van Louise van Santen. He, dus in het Engels, of in het Amerikaans. En in het Nederlands, daarnaast. En toen, ja, toen ging er een verhaal van me even. En toen heb ik nog liefdesgedichten gekocht. Hetzelfde uitjouwer. Wat spreek je dan aan? Het verhaal achter het gedicht? Of toch echt wordt de techniek en de schreeuwstijl? De schreeuwstijl. Gewoon het hele eenvoudige. En het intrigerende. Is het back to basic in dat opzicht? Nee, het is ze schreeuwen heel apart. Achter een heleboel regels zit een streepje. En waar zit dat streepje voor? Soms zit er een komma, soms zit er niks. En soms zit er heel wat een punt. En waarom doen ze dat? Ze schreeuwen hoofdletters midden in de zin. Dat ze God schreeuwt met hij, dat snap ik. Dat begreep ik al hier. Maar er komt op een gegeven moment the grass so little has to do. The grass met een hoofdletter. Maar horen we derlei de klemtoon? Ja, denk ik. Dat ken ik haar net meer vregen. Het klinkt dus benadrukken, hè? Ja, van, ja. Let vooral op dat waar we. Maar wat is dat streepje? Ja. Maar je dan direct terug? Of maar je wacht je? Ja. Ja, dus om mij het verlengen. Dat ken ik nog. Dus nou, dat weet ik nog steeds net. Wat ze ermee bedoelt. Maar ik denk dat ik een beetje terug ga van hoe ik die dingen moet interpreteren. Want ik ga natuurlijk, toen ben ik gaan lezen. Ik ga een heel veel gedichten kort. Ik heb al die gedichten nou. Ik in vertaling van Orenmeester. Peter Verstegen had de geweldige vertalingen in. Hoe leest haar het leest? Toch wel in het Engels? Of de vertalingen hebben wel hetzelfde effect op die? Net alle vertalingen had hetzelfde effect. Met alle respect voor die mensen die het vertaald hebben. Nou ja, elke vertaler had een eigen stijl. Begin er maar aan staan. Van,
wat lees je zelf in zo'n gedicht? Hè, dus er zijn gedichten bij waarvan ik denk van ja, hoe moet je dat nou in godsnaam lezen? Ik ga hier bijvoorbeeld in. Dus a solemn thing it was, I said. A woman, white to be. And where, if God should count me fit, a blameless mystery. En hoe vertaal je dat nou? Gedicht uit 1861. Ja, ik weet het net. Ik vind het een geweldig. Het gaat mooi, hè? A solemn thing. Mooi. Maar hoe vertaalt dat nou? Nou, ik had dus een heleboel vertalingen. Joh. Louise van Santen had het heel mooi vertaald. Misschien soms een beetje archaïs. Peter Verstegen had het natuurlijk een geweldige vertaler. Iemand die spreekt 100 talen. Hij leeft nog steeds trouwens. Dik in de 80 geloof ik. Maar Willem Wilmink had ook 30 vertaald. En Willem Wilmink wie een muzikant. Een schreeuwer die hier muziek in de heren. En zijn vertalingen had een aantal broek ik dan. En zijn liedjes ook. Want ik wil hem eigenlijk nog wel een keer in het Nederlands doen. Ik nog wel. Zo, dan komt het eerste volgende project alweer hoor. Ja, dat bedoel. En in het Fries. Ja. Nog één? Ja, nog één. Maar in elk geval. Hoe viel dat dan van die vertalingen? Nou, bijvoorbeeld Hans Bouter had ik een heleboel vertaald. Die ken ik persoonlijk net, Hans Bouter. Maar die vind ik wat te direct. Die ben me een beetje te ordinair. En bedoel ik ordinair net negatief, maar ordinair een beetje te gewoon. Ordinair, gewoon. En het is natuurlijk schreun in met 19e eeuw. In Amerika, in het Amerikaans van die tijd, in gegoede familie in het noorden van Amerika. Want ik zei al, Piet Seeger, die praatte echt net, knauwde echt net. Die kwam uit New York, dat is een gegoede familie. Ja. Dus dan praten ze heel anders Amerikaans dan in Texas. Of in Arizona, of in Oregon, of in Mississippi, neem maar op. Dus een hele andere manier. Dus ja, hoe moet je dat nou interpreteren? En ik zie steeds weer nieuwe dingen daarin. Maar ik lees het leukst in het Engels, maar die vertaling daarnaast. En ik had de vertalingen ook al hier daarnaast. Dus ik soms van optreden, nou, een paar van die noemers door, dan lees ik die Nederlandse vertalingen nog even terug. Omdat ik wel weten wil wat ik eigenlijk aan het doen ben. Extra gevoel wat ben ik aan het doen? Wat zong ik nou echt? Ja. Hè, dus ja. Dus ja, maar in elk geval, het rekt mij. De manier van schreeuwen rekt mij. De hele kwarte gedicht, 2 regels, maar rekt die hele lange. Daar zit een logica in. En zij is altijd bezig met my God. God en de wereld en de natuur. Maar ook de leefde, de onbereikbare leefde. En in metaforen praat ze heel vaak. Ja, en wat is dan die metafoor? Is dat één metafoor? Ook, ik ken nog een andere metafoor wezen voor een bepaalde tekst. Dat vind ik zo nieuwsgierig van dat hele barn, dat hele Dickerson. Ik weet niet, als ik haar moeder hier, of ik het een aardige vrouw vond hier, dat weet ik eigenlijk net. Dat heb ik me les wel eens afvregen. Wat voor type is het? Zoek op zo'n vrouw nou verliefd worden kennen, bij wijze van spreken. Ik zou het net weten. Want er is zo weinig van haar bekend. Het is nou ja, we hebben ook een groot deel Joontje de Eeuw. En daar ben ook geen filmbeelden, talkshows. Nee, dat is het net. Documentaires, weet ik vallen van. Daar kun je nog enigszins een beeld van je krijgen. Ja. Nou, dit is echt uit de overlevering. Ja, en de gedichten natuurlijk. De gedichten. En de brieven. Bert Keizer, die had in het Nederlands de gedichten. De brieven al, die heeft vertaald. Ben je er foto's van, hè? Er is maar één foto eigenlijk. Nee, dat zit ik verkeerd. Er zijn 3 foto's van haar leuk. De beroemde foto van haar staat er op de voorkant van het hoes gestierd. En die is dan ook nog eens een keer links en rechts uitgedrukt. Ik weet niet wat de goede stelling is. Ik had ze al je schilderd. Hè? Dus ik had ze van links en van rechts schilderd. Ik ben bezig geweest om haar te vatten door het schilderen. Hè? Dus ik heb allemaal lietse schilderijtjes maken van haar gezicht. Om te zien van wat doet het mij? Ja, waarom doet het waarom? Ja. En ik heb een schilderij maken dat ze heel oud is. Is ze net worden. Maar ik heb wel een schilderij maken waar ik denk, misschien zegt ze er zou wel uit. Ja, in die verbeelding. Ja, dus het wordt een beetje,
Het is geen obsessie, maar het is wel het is een heel nieuwsgierig barn. Maar ja, ik vind ze mooi. Ik vind, de manier van dichten en de dichters uit die schreeuwen ik al van ja, ze zit hier vier vooruit. Ze is 50 jaar had hij het vooruit. Ja, want ze waren rekenen een beetje tot de modernisten lopen. Modernisten, ja. Ja, dan moet ik net al te technisch worden in dit soort dingen. Maar met nog een oren dichter waard zij wel echt deel zetten van nou, dit is echt de tong van de toekomst letterlijk. Ja, klopt. Ja. En want haar gedichten ben op een gegeven moment. Nee, ik zou zeggen, Lavinia, haar zus, die had daar heb ik een dagboek van. Hè, dat had ik eerlijk gelezen. Paula Kaufman had dat dagboek genoteerd. Daar hebben wij de vaststelling uit geesteld. Uit de teksten van Lavinia, haar 3 jaar oude jongere zuster. Ik nooit trouwd west, kreeg ze haar altijd bij haar west. Eerst altijd voor mem zorgen en toen voor haar zus zorgen. De liefde wel genoten. Dikke ze waarschijnlijk net, misschien ook wel. Dat komt in de voorstelling, komt het ook naar voren. Dat zij Lavinia vreegt van... hey, Vin, doet seks pijn? Ja. Sinds in de keuken, was je zit bal aan het bakken en ervoor. Hey, doet het nou zeer? Ja. En toen is het dus die ervaring nog net. Ja. Als het letterlijk weet ik net, maar goed. En haar zus die schrikt daarvan. Die denkt van, wat is dit? Wat krijg ik nou voor vragen? Ik ga eruit. De tuin in. Ja, de groeten. Ja, de groeten. Ja. Nou goed, maar dus dat is al jaar... het is allemaal heel... voor mij heel nieuwsgierig. We gaan even noemen draaien van de cd. Het past wel een beetje in het verhaal voor Supercrack. We hadden de Wild Nights. Wild nights, where are we thee? Wild nights should be our luxury. Wild nights, where are we thee? Wild nights, our luxury. The winds to a hard import, done with a compass, done with a chart. Wild nights, where are we thee? Wild nights, our luxury. The sea, might I but more tonight in thee. Wild nights, where are we thee? Wild nights, our luxury. Wild nights, where are we thee? Wild nights, our luxury.
Nou, we beginnen er al een beetje hoor, de wilde nachten tussen scrapkes. Want dat is ook wel een beetje het mysterie van Emily Dickinson. Er is een heel product bekend en ik ben net eigenlijk. Hè? Dat is de gekkigheid om dat verhaal. Als je trouwens een redelijke grote verzameling boeken en een maplijntje nog. BMP, hè? Ja, dat snap ik. Maar dit is al die Emily Dickinson? Ja, de verzamelde gedichten in vertaling van Peter Versteenhak. Het boek van Bert Keizer. Welk een waagstuk is een brief. De brieven die de mensen die ze kregen haar. Al hier ingeleverd haar en ja. En mijn zuster Emily. Dus de biografie van haar zus. Die over Emily schreef. Dus, ja. Er is van alles hoe die vrouw te vertellen. Dat maak je me vooral in je muziekvoorstelling doen. Dus dat kunnen we net doen. Eén ding wil ik eruit pikken. Want de symbool is wel dat boek daar. Dat hele tjokke boek. De verzamelde gedichten. Want er is wat merkwaardigs met die Emily Dickinson onderhand. Ze had een heel soort gedichten schreeuwen. Vervolgens zei ze in haar zus. Maar alles verbranden. Ja, de brieven, hè? Ja, bedoel ik. De brieven. Maar er binnen maar een heel iets aantal gedichten eigenlijk van haar publiceerd. Ja. En toch aan 2022 zitten wij in Ljouwert in een studio hier in een omroepcafé te praten met Emily Dickinson. En komt mij een ontzettend shock boek om waar al die gedichten weer in staan. Dus dit is... had je enig idee wat voor dichteres zij in dat opzicht weer in zichzelf keert? In haar liedse bubbel, om het zo maar zo te drukken? En is dat pas letter uitlekt? Of ziet er ook nog wel ambitieachtig bij die vrouw? Wat is die indruk daarvan? Want het had wat een dubbel beeld bij mij. Ja, dat had het bij mij ook. En daarom hebben we Lavinia, die begreep dat ook net, haar zus. Die toch dat ze haar zus altijd op haar hoed zitten had. En eigenlijk begreep ze aan het eind, toen ze deed weer eigenlijk niks van haar zus. Ze had de brieven had ze verbaand. Ja, dat moest. Dat moest, ja. Dat doe je dan. Nou ja, goed, die mensen die hem kregen, die hem later al hier beschikbaar stelt. En tijdens het leven van Emily binnen maar songgedichten anoniem publiceerd. Minimaal? Ja. Van de Zoon 800? Wat er bekend is? Ja, doen we er misschien 6 Zoon 800 nou ja, maar gedichten. dat soort aantallen hebben we het nou. Ja, maar uiteindelijk wint de Zoontje 174. Ja. Dus... maar vonden ze die dan op zolder ergens of zo? Ja, nee, die vonden ze in doos. Want toen ze weer aan het oprijden, ze had die brieven had ze verbaand. En toen vonden ze in dozen, vonden ze keurig alles met strikjes eromheen. Soort bij soort, helemaal alle gedichten. Het ze vonden. Ik dacht van, ja, Mark, jij maar. Ze had net zijn dat ik die verbannen moest. Nee. En toen is ze maar naar haar schoonzus, Susan, is ze gegaan. Haar oudere broer, die weer trouwt met Susan. Ja, toen had ze, jongen, wat doen we ermee? En die broer is op een gegeven moment bij die vrouw voortgegaan, die is scheiden gegaan, die hier een orenvrouw, waarvan ik nou even kwijt ben, dat er net daar. En die had contact gezocht met een uitjouwer. En toen binnen die gedichten hadden ze al je trokken heen husselen. Ik Jaron niet toen dat geen goede keuze was. Nou, nee. Ze ben letterlijk gelukkig al je weer soort bij soort komen. Wat bij elkaar jaren, wist je wel? Ja. Want ze hebben geen namen, ze hebben al je nummer. Dus de nummers, dat is het makkelijke op te zieken. Ik neem zijn nummer nou The Grass of The Heart Has Many Doors. Maar dat zit er net boven. Er zit gewoon een nummer. Nou goed, in elk geval. Maar in elk geval, dat hadden ze dus die. Toen hadden ze het uitgegaan. Hadden ze een gedichtenbundel uitgegaan. 60 gedichten, zoiets. Ik weet het net zeker, geloof 60. In die buurt. En ja, daar hebben ze die streepjes al je voorthellen die erachter zitten. De komma's, ze hebben het al je naar die tijd bewerken. Maar dat weer net de bedoeling. En uiteindelijk, lang verhaal kwartmaatje, is het op een gegeven moment in de 20e eeuw is het een beetje Jinatakom. De Amerikanen die had zo'n van ja, maar dit was een grote dichteres. En we moeten het weer herstellen. Op een gegeven moment is alles weer hersteld in het orde. En Lavinia, haar zus, die had het echt bewerkstelligd. Ja, maar die vond dat dus eigenlijk niks wat er badde. Het wie eerst, dan gaan meestal aan de haal met gedichten. Die zei, zes kreun had, dan gaan ze verhoren in. Dan gaan wij dat ook doen natuurlijk. We hadden direct van alles maar die. Maar goed, dat recht behoud ik weer daar maar voor. Maar in elk geval, en toen is het op een gegeven moment weer de publicaties komen, binnen de vertalingen komen. Simon Versdijk, wie bijvoorbeeld een van de eersten die het echt vertaald had in het Nederlands.
Er ben hele polemieken met Roos Kreun hoe die vertaling. Ik had het al je lezen. En en toen is op een gegeven moment die Louise van Santen, die had ze toch in een mooie vormdeel zet. Bij de verstegenletter, Wil Wilming had het in. Nou, een heleboel oren. Hans Bouter heb ik al neemt. Ik ben orennamen die ik nou even kwijt ben. En Obe Posma, hè? Die had ze in het Fries vertaald. Dus, en ik ga opraad, maar mensen van Tresor, we hebben dus in het najaar waarschijnlijk speling in, om het laatste gedicht, Because I Could Not Stop for Death, dat had Obe Posma vertaald, omdat hij daar in het Fries te jongen. Dus maar ik heb een goede Friese les gehad, hoe ik het nou precies uitspreken moet, maar in ieder geval, ik ben een Leeuwarden Friese Drent, hè, dus Met hard gave, maar het komt wel goed. Ja. Toch een wonderlijk, hè? Want het waaiert dus uit over de hele wereld. Ja. Want dit is misschien ook wel in Duitsland gebeurd. Het is in Japans vertaald, het is ooraf vertaald. Ja. En dat van een vrouw die het haar op een gegeven moment zelf opsluurt. Ja. Op de eerste verdieping van een huis. En de trap op een gegeven moment net meer aankwam. Nee. Ze had 15 jaar had ze boppen zitten. Apart, hè? Ja, 15 tot 20 jaar. Ja, en alleen maar in het wietkluid. En ze spreekt er uit die gedichten iets waarom ze dat niet had? Het motief ervan. Wie zij... Wie er iets in de hand met haar mentaal? Of hier zij iets te verwerken in al die jaren? Of hier een andere reden? Ik weet het net. Zij is een aantal keer een verliefd geweest. Ik op een dominee bijvoorbeeld. Maar ik op een orenjongen. En daar is ze nog... Misschien dat ze verloofd geweest is. Haar heid had dat verbeen. Dat doen wij net. Deze moeten we net in de familie gaan. En, ja, dat is een Patriciërs familie. Hè, die in Yale op een gegeven moment. En Amherst, Massachusetts. Dat kwam net goed. Dus ze reizen het leven van zij en haar zus weer dus wel in een redelijke luxe. Dus. Ja, luxe. En zij kon hun permitteren om 15 jaar op een verdieping zitten te blijven. Dus. Zonder dat je honger had. Nog steeds in dat huis. Dat is nou een museum. Hè? Ja. Er gaat, na je weekend gaan er een aantal cd's naar Amherst. Dus zeker. Dat huis, dat is nou een museum. Dat bestaat nog steeds. En daar had zij wennen. Haar broer had een huis daarachter. Bouwen letten. Dat is er ook nog steeds. Die tuin is er nog steeds. Wij zijn Ooskreu enzovoort. Maar zij speelde piano. Hè? Ik bedoel, Emily speelde piano. En Lavinia speelde piano. Ze gingen naar soirées. En dan hongen ze de beest uit. Dat is als van die famkes. Die winnen 18 jaar hier en 20. En die dikke lol. Jongens op stang jagen. Maar toch eindigt het in een soort zelfgekozen isolement. Om het dat maar is ook zo. even uit te drukken. En het eerste wat ik lees, in dat allereerste boekje wat ik kreeg. Van Soert West, dat zij een nierziekte hier. Maar de dokter had haar maar 1 keer onderzocht. En toen hij er onderzocht, zei ze van, er komt nooit meer een dokter aan mijn lijf. Ik liep me net met een onderzoekje. Het schijnt dat ze een hele... Men zei dat ze een hele akelige nierziekte werd toch zij net fris rukte. In het wiet, dan weer het makkelijk kind te maken. Dat wordt zijn. Maar als dat zo is, dat weet ik niet. Want de hoe oud is ze? Verloren liefde, 54. Hoe is ze verstorven? De laatste dagen... Wat ik u bij Lavinia lees, is dat het heel erg droevig was. Dat ze echt helemaal heel soort pijn had. En medicine winnen, pijnstillers winnen er echt, die winnen wel. Maar ja, net zodanig dat we dat nou hebben. Dus net even wat opium. Maar weet ze waarom? In verband misschien met die nierziekte? Maar dat is net duidelijk. Hij is ik net onderzocht. Nee, hij is ik net onderzocht. Want er is nooit weer een dokter aan Hallie West. Het litten. Dat is helemaal in isolement gebeurd. Maar ze heeft met hevige krampen en pinnen is verstaan. En toen heeft ze opbaardleid in de hal. En er ben misschien wat mensen Del West. Zien het heel goede schreeuwers en vrienden. Die wij steeds contact mee hebben. Want ze schreeuwden dus een heel soort brieven. Elke dag een aantal naar mensen en ze correspondeerden. En als ze dan op de thee kwamen, dan weer in het begin. Want ze weer een bakster, hè? In het begin. Ballen bakken, koekjes bakken voor iedereen enzovoort. Maar had ze tijdens al even wel de erkenning gekregen als... Van haar werk en nee, voor haar werk net. Nee, en wat wij in de vaststelling zitten, wat Bodien dan vertelt, zo van je wilde niet beroemd worden, maar wel geacht. Ja. En wat is nou het verschil tussen geacht en beroemd? Kom op. Zo schetst Lavinia dat. Van hier er nou vooruit komen. Dus, maar nee, zij worden net, misschien voelen ze zich wel net goed genoeg. Nee. Misschien voelen ze net goed genoeg. En
Ja, daar zit er wel een stukje herkenning, wat mij betreft, bij. Van, dat je doch van, ja, ken het, ja, zit nooit erop te wachten wat je doch. Hè? Dus, nou, daar ben ik dan ondertussen wel overheen. Hè? Want ik, maar ja, en nou ja, wat ik zei, ze werden opbaard her en er waren viooltjeslijn bij haar nek. En daar lei ze. En het scheen dus, een ooggetuige schreeuwde dat de vlinders en de vogels en de bijen, die kwamen naar binnen. Die gingen op een rand van de kist zitten. En die zoomden dan maar heen. En ik denk van ja, dat had ze in haar gedichten altijd beschreven. Dus. En toen, nou, die eindeloze tocht naar het Tjerkhof. En geen wist meer van, hè? Emily Dickinson? Oh ja, die wende je rek. Ja, zo. Het spook van Amherst. Dus ja, onvoorstelbaar. Kortom, het had later een prachtig muziekproject. Ik neem het even project, want ik ga nou de cd in de hand. Maar Jim, Do, maar de hele company was natuurlijk de vrood hier maar in. Ja. Jij weet al wat het komt met corona natuurlijk, Ja. in de persconferenties. Even dat voortdenkend, dat is de bedoeling. Een soort muziekvoorstelling waar die partner muzikaal en ik leeftijdspartner nou, die is vertelster van dit verhaal. Ja. Die vertelt gedichten of vertelt ik iets van het levensverhaal? Die vertelt wat van het levensverhaal en die doet 12 gedichtjes. Kwart. Ja. En mijn muzikale begeleiding eronder. En je speel je erbij. En wij spelen die nummers in de volgorde zoals op cd staan. Ja. Zo integraal mogelijk. Ja, zo integraal mogelijk. En wat net in de voorstelling komt, misschien bij de première, wanneer we die dwang kennen. Hè, want we gaan 3 februari hebben wij de try-out bij Atsiletica Mem. In het paviljoen. In het paviljoen. Ja, Boetenpost. Boetenpost, try-out metjes. Bij Egypte of in Egypte. Ik weet het precies. Het zit het in Egypte. Ja, het is Egypte. Ja. Ja. In Boetenpost. En ik zeg vanmorgen aan de Justionne dat er nog 24 kaarten binnen. Dus er binnen wat verkocht. Dus, Sjog even op een site van het paviljoen. Daar zitten we dus net mee. De groep die we nog even nemen, maar Risata. Risata. Sander Prins. Douwe Nauta. Maat Koek en Helene de Jonge. Ja, ik ken ze wel. Ik heb toevallig de cd hier in de hand, maar ik word hier net vast. Het cello en viool. Het striekorkest. Een strijkkwartet, ja. En die speel je dus maar. Die doen ook een hele mooie overture. En Sander en Douwe, die hebben fantastische muziek geschreven. Echt, om Piekenveld van te krijgen. Echt heerlijke composities. En muziek is bij de première die komt. Die doen we bij Bob de Boer in Kwijn. De Wier. Net. En ze er wel bij te krijgen. Maar ja, die mensen die waren in Amsterdam, dus die hebben hun eigen dingen, beroepsmuzikanten. Maar dat bezieken we wel. Bij Atsiletica en bij Sander in Boetenpost doen we het net. Doen we gewoon uw theatervoorstelling. En dat doen we maar z'n vieven. Bodien vertelt. Ik ga 3 liedse stukjes tekst. En de rest speel je wij gewoon. De noemen ze achter elkaar terug. En de tekst sluit aan op het verhaal. We hebben bezocht om teksten te vinden die precies bij dat noemen passen. Dus, en dat is de voorstelling. En ja, we willen de hele wijde wereld er wel mee in. Maar we zeggen het wel. En ik ben blij met wat er komt. Maar het is een liedproject. En mooie liedse muziek. Het is voor de liefhebber. Het is literair. En het is muziek. Dus liedse gelegenheden, tjerkjes, dichters John, kom erop, zou ik zeggen. Van, ik hoor net op een groot podium met dit, want dan helpt het net. Daar is nergens kijk voor. Dank u wel voor die komst en die prachtige verhaal. Ik had het gevoel dat we nog wel 3 uur terug in konden, maar dat doen we nog eens een keer. Komt er nog een deel 12, wat mij onbelangrijk. Hoe het verhaal graag, van. Ik vind het leuk. Gerard en Company, Gerard Nijborg, Joert de gast dus. In dit geval bij het project, de CD en straks de vaststelling nog Emily, Unknown to the Worlds. En je kunt het trouwens ook weer omzien op youtube.com/Noorderwind. We hadden gelukkig maar de hele groep ook live in het televisieprogramma gewoon. Dus dat we met zeer veel genoegen. We draaien nog hier een nummer van de CD. Dat is eigenlijk letterlijk het laatste nummer van de CD. Ja. Maar is me nog één ding vertellen daarover. Want de titel is Because I Could Not Stop For That. Wat is het verhaal van het gedicht en het nummer? Nou, het mooie ervan is, vind ik, dat gedicht is
heel lang voor het eerst had ze dat schreeuwen. Kreeg of ze voelde dat ze het zou wou. En ik ga een film zien, A Quiet Passion, over haar. En die film die eindigt met die begrafenis. En dan wordt dit gedicht eronder gepubliceerd. Dat wie voor mij al zoiets van, ja, dit is mooi. En de eerste zin zei het genoeg. Zij gaat naar het kerkhof in een koets. Maar hinders ervoor. Because I could not stop for death, he kindly stopped for me. En dat zei voor mij alles. Ik denk dat ik zo'n beetje in het leven steen. Ik ga net zitten wachten. We gaan terug. En we zeggen het wel. En dan uiteindelijk loopt de cd hoor en is Gerrit naar wat er net meer. Because I could not stop for death, he kindly stopped for me. The carriage held but just ourselves and immortality. We slowly drove, he knew no haste, and I had put away my labor and my leisure too for his civility. We passed the school where children stroll at recess in the ring. We passed the fields of gazing grain. We passed the setting sun.